Vooral, voor die. Max is deer. Dat is een drama. Wij, huid de mem van Max, kunnen het net begrijpen. Hoe kon het Safie komen? En hoe moeten we nou verder zonder Max? We weten net wat zijn deer met us verdere leven docht. We weten net wat het met zijn vreun docht en wat voor betjutting het voor die had. Misschien koest Max wel. En als hem net persoonlijk koest, dan hast hem misschien wel kennenleerd via de vlog Jennifer to the Max. Dat wie Max. Us Max. Max is deer. In Berlijn is hij stoorn onder het fatale squaltripke dat er sanne uitziet. Maar hij kon de druk net weerstaan van zijn omjouwing, die het hem in een positie bracht hier dat hij hier dan net in zitten woe. Zou kon het gebeuren dat er op verschrikkelijke wijze onderuit gie. Dat kist Chen in de vlog. Max kan net meer denken, net meer vielen, kan hem net meer ontwikkelen, kan nooit meer die persoon worden die er misschien worden woe. Max wie 15 en zal altijd 15 blowen. Alle tiert die het nog voor hem laai is voorthellen. Hoe langer als wij het in ons omgaan litten, hoe minder het te begrijpen is. Misschien loost wel dat er een hemel is dat Max nou naar u zit te zien. Misschien loost wel dat hij een ster worden is die het nachts licht door us kind. Of dat er op een of andere wijze zijn energie op ierde achterlitten had. Als dat treest jouwt, is het goed. En als dat net loost of het gewoon net wist, is het echt goed. Elkenien had om eens een oor idee bij wat er nou de deur gebeurt. Zodat ik elkenien een oor idee had van hoe je in het leven steen kunnen. En dat wie precies wat Max mij ompakte. Maar de vraag hoe hij libje woe. Vanzelfs kon nog net weten hoe het zijn leven verrinnen zou, wat voor werk als ze letter dwaan woe, wat er wen je woe en maar waar. Dat hoeft ik nog net te beslissen als puber. De vraag op jem leeftijd, zo tussen 12 en 18 jaar, is ik net wat het leven die krek brengen zal. Maar hoest dat leven belibje wost? Ja, daarom je dat ek belibje. Hoe wil sto wezen? Het leven hast net in een macht, maar die houding oer het leven wol. Belangrijker als om nooit te denken oer was letter graag worden wost, is om nooit te denken oer hoest wezen wost om een mooi persoon te worden. Sorry dat we nou klinken als een heid en mem, maar ja, dat binnen we nou een keer. Max zie een soort vragen oer zijn seksualiteit. Likas haast elk niet op die leeftijd. Elk had zijn eigen vragen, zijn eigen twijfels, zijn eigen gedachten over seksualiteit. En elk ziet het op een oren wijze. Toch te vregen, te dromen, te lezen, te praten, te experimenteren, maar die zelfs of maar oren. Nog één keer een huid- en mem-opmerking. Onderneem die ziektocht op een wijze die het bij die past. Dan is het altijd goed. We zeggen dat omdat dat een belangrijke reden is waarom het bij Max helemaal misgaan is. Dat haast Schenken in de vlog Jennifer to the Max. Wat Jennifer net zien liet koer, dat wie de ziektocht dat Max al vast in reisje naar Berlijn mee ondergong wie. Van die ziektocht wist zij niet het al, wij ook net. We wisten net wat zijn vragen en twijfels wien over zijn seksualiteit. Een huid of mem hoeft net alles te weten van een baan, maar als Marco over belangrijke zaken praten kist ook al wel beter begrijpen en misschien helpen. Dat us dat net slag is met Max vinden we verschrikkelijk. Maar kunnen we nou net meer verhoren. Kwart na zijn deer vonden we op zijn kamer alle dingen dat er maar dwaande wie. Hij woer, als er na de simmer in het examen van het VMBO kwam, een profielwerkstuk schrouwen over seksualiteit. Op zijn bureau lagen kladjes met aantekeningen en op zijn laptop vonden we een PWS-map, dat erin schreeuwde wat er al wist of nog weten woe, wat persoonlijke aantekeningen. En brieven die de schreeuw aan Sylvia, zijn jeugdvriendin. Die brieven had hij nooit verstuurd. Op zijn laptop die ik een uitschreeuwende tekst van meerdere gesprekken die er hier met Goffe Suidersma. Een oude man die het vroeger bij u in het dorp onderwijsarrest had. En op zijn telefoon zagen we een riege filmpjes die er met zijn iPhone maken had bij Sylvia haar jarig en die zijn vriendin Else thuis.
Al die dingen vertellen een soort over hoe Max on het ziekje wie naar zijn seksualiteit. Het is van Max en dus hartstikke privé. En het gaat over seks. Soms beschreeuwt het dingen voorzichtig, soms maar humor, soms echt direct en plat. We gaan lang twijfelen of we dit hier een biermaatje wonen. Seks en seksualiteit binnen om eens heel persoonlijk. Boven dat hebben we geen idee of de vragen dat Max marcheert ek dien vragen binnen, of zijn ziektocht ek dien ziektocht is. Misschien hast je wel volle meer dienen als Max, of bist er juist nog lang net onta. Dat weten wij net. Maar toch hebben we nou lang twijfelen besletten om een boekje te maken van Max zijn ziektocht. Omdat die zo belangrijk wie. En net alleen nog voor hem, maar uiteindelijk voor elke nien en dus ek voor die. Max wie uw zoon. Hij wie de broer van Anton, de goede vriend van Sylvia, vriend van zijn klasgenoten, maar hij is nou ek een beetje van Jim. Omdat zijn profielwerkstuk dat nooit commercieel ek wat budgetten kan van Jim. Zal het Max nou zijn dier, hoe slim we het ek vinden dat zijn leven ophouden is, toch wat achter dat budgetting voor oren had. Vanzelfs hebben de meesten die in dit boek voorkomen vregen om taststemming. Elk weer akkoord omdat ze het belangrijk vinden dat sto lezen is om Max zijn ziektocht. We hebben een selectie maken uit alles wat we vinden konden. De filmpjes konden we vanzelfs net in een boek uitdrukken, maar hebben voor je uitschreven. En we hebben ons best gedaan om de volgorde zo te maken dat het zo volle mogelijk in je logisch verhaal wordt. Om die reden hebben we heel tijd de datum voor het hellen, omdat de logica van dit boek net precies de volgorde is van wat Max maken had. Lis dus weten was er van vondst als het boek uithast? Dat kan via max@avoek.nl. Succes met het lezen! Jacob en Nelly Wouda, de heid en mem van Max. Brief van Max aan Sylvia. Net verstuurde brief nummer 8. Hoi Sylvia, was het tak om hier te ger met mij uw profielwerkstuk maatje? Ik haal een onderwerp, seksualiteit. Liek het mij te gek om dat met die te dwaan. Nee, ik bedoel het werkstuk. Nou ja, ik bedoel eens, als ik heel eerlijk ben, maar dat ben ik net. Want ik doordij deze vraag net eens loert op te stellen. Als net was, moest het zeggen, als ik die tenminste echt eens door te vregen, want oors ken ik het misschien met Marcel dwaan. Ik bedoel, nou ja, Max. Filmpje op de iPhone van Max. Max rent met draaiende camera een atelier in. Het is een rommelige, maar gezellige romte. Overal staan schilderijen op een groen, de meeste nog zonder list, en gewoon binnen duidelijk nog net kleer. Voor een ezel stiet jarig klein te schilderen, Sylvia haar huid. Hij schrikt net van Max, dus hij houdt grif oppraat dat hij filmend binnenkomen zal. Yo! Yo, ze is maar do. Wat makest? Wat tinkst? Een schilderij. Ja, poep, wat voor? Jarig winkt Max dichterbij. Max rent naar het schilderijtaal om het te filmen. Het is een doek van zo'n oordeel bij 1 meter, in steend formaat. Krekt voordat we schenken en wat erop stiert, giet jarig de vast in. Ik moet vanzelfs mijn biel terjochten wel beschermen. Eerst zei ze. Waarvoor filmest het? Waarvoor filmest het? Nee, antwoord jou op mijn vraag, dude. Om te oefenen. Do? Schilder je? Ik ga daar in al die jaren nog nooit wat kleur in zoen bij u. Vloggen. Ik wil YouTuber worden. Max draait de camera even naar hemzelf en gniest naar het beeld. Ah, een cineast. De nieuwe Quentin Tarantino. Mijn telefoontje. Ik spaar je voor een vlogcamera, een DSLR. Door het net lang meer. Max beziekt het met zijn hand jarig subtiel aan de kant te trouwen, zodat er het schilderijfilmpje kan. Hey, zo brutaal als de neten best al. Nou, dan was het vast een goeien. Maar eerst even vertellen, boekenbaaske, wat zelfs maar die opname dwaan. Wost alsjeblieft ophouden mij altijd een web boekenbaaske te nemen? Zal iets ben ik net meer. Ach, jongen. Zat mensen die als lietsbandje nemen, daar komt nooit meer van af. Maar wat ben ik nog net?
Daar kom hier krijg ik weer CKV, misschien kan ik het even broeken. Nou, doe maar. Dan is dit in CKV-les. Jarig docht een stap van Sieten, zodat het schilderij in beeld komt. Wow, fuck! Hey, net schrikken, ze biedt net. Op het schilderij stiet een zeediek, sjoen van de kant van de zee. Op een vakgroen luidt het asfalt, daarachter het gas van de zeediek en daar weer achter het laan, maar een paar pleetsen en wiemoen. Op het gas van de zeediek luidt een vrouw op een reg. Ze is bleed. Cool wol, Ljoek. Wat zocht? Ja, een vrouw van zelfs op een zeediek. No shit, Sherlock. Maar wat zocht? Hoe bedoelst? Nou jongen, als het boekenbaaskaas een CKV docht, zul het toch wat meer hoe een schilderij vertellen mat als dat. Het gaat vanzelfs om... Wat vertelt dit schilderij? Wat zaait het hij? En waarom zou de schilder dit zo schijn laten wollen? Verpleetst die eens in de makker. Wat zou die tocht hebben? Gewoon omdat de schilder dit mooi vindt? Omdat er haar zelfs zo lezensjongen had? Is het Else? Ze liek het net. Het is Else net. Ze zou het voort met mij uitmaatje. En ik had dit frommes hier echt net werkelijk zo lezensjongen. Ze ziet mij in de holle en daar is uit wijfloept. Sa naar dit schilderij ta. Jeugd, maar waarom? Wat valt hij op aan deze vrouw? Haar houding? Nou, ze luidt er gewoon. Ik weet net. Genau! Ze luidt er gewoon, dat is het precies. Ja, en? Een bleerte vrouw. Mooi is ze ek nog, viest ek net? En toch... Toch wat? Nou, het is geen erotiek, zucht wel? Ze luidt er net te versieren en te verlieren. Hoewel ze echt knap is. En ook is het alles sjen niet is bedutsen. Max komt dichter bij het schilderij. Hij giet wat te vlug naar voren. Als er dicht bij het lichaam van de vrouw komt, verliest de camera zijn schermte. Kut! Ja, daar. En Tieten de boppen. Maar zullen we maar een beetje meer respect door haar praten, dude? Ik bedoel mijn focus, ik krijg hem net scherp, zegt dichtbij. Mooi. Dat krijg je ervan als dames net eerbierig genoeg benaderst. Maar vies het net mooi? Hoe ze daar luidt? Ze docht niks. Ze long het net naar die, ze keert haar net van de ja, ze skammert haar net, ze daagt net uit. Ze is net bang. Ze geniet het net. Eens docht ze neert. Totale ontspanning. Ze jouwt haar oer onder omjouwing. Maar wat docht ze daar dan? Max rocht het de kamer nou afwisselend op jarig en op het schilderij. Matten we dat weten? Ze luidt er gewoon bleer te wezen. Maar het gezicht naar de zeta dat de frisse zeewien waai komt die haar uit. Maar de stwarmen ek en het rijnwetter. De natuur. Maar al het mooie en alle gevaren. Ze liet het hoe haar hinnen komen. Ze beschermt haar er net in. Ze giet het zat te lief. Letterlijk te lief gaan. Mooi. En we sjoggen naar haar en zelfs dat vindt ze net slim. We denken van alles van haar en dat vindt ze prima. Het maakt het haar net uit als het haar mooi vindt of net. Of ze gaal van haar wust of dat ze daar chin stiert. Maar eens naast haar komen te zitten. Maar eens terugrennen. Maar eens de oren kant op zien of haar goed bestuderen. Het is haar om het even. In al haar kwetsbaren sanneken onder ranen van haar wraad is ze dus eens helemaal net meer kwetsbaar. Dat is de kracht van mensen die het echt kwetsbaar door te wijzen. Jarig pakt zijn pensiel en begint verder te schilderen. Voorzichtig vaagt er oer de voet van de vrouw. Ze is ook net kietelig. Jarig lakert en strikt maar zijn pensiel plegerig nog een paar keer oer de voetzool van de vrouw. Waarom schildert dit? Omdat ik van vrouwen houd. Een vrouw is kwetsbaarder als een man, maar tegelijk volle sterker. Dat wil ik zien letten in dit beeld. Hast je van alle vrouwen dan? Ik houd van vrouwen die het haar door de schente litten. Liek als deze. Die het haar net verschulje achter een masker, maar eerlijk binnen een iepende vrouw insjoggen. Max beschikt het close-ups te maatje van het schilderen van Jarig. Jarig is even stil en begint dan weer te praten.
Else is wel zo'n vrouw, ja. Max, jongen, dat was net weten wat zij van mij betjut. We kennen elkaar nog net eens zo lang, maar ik zou nou al net meer weten hoe ik zonder haar libje mast. Ze had mij de eigen hielendal iepenen. Hoe bedoelst? Daar ben je nog te jong voor. Ja, poep op, sis. Sorry. Begin er dan ik net hoor. Nee, dat is weer. Nee, sorry. Maar laat mij één ding zeggen. Zorg je ervoor, jongen, dat is het... hoe zal ik het zeggen? Zorg je dat die zelfs net opsluist. Dat valt wat daar. Ik kom overal. Ik bedoel... Ik had zo'n idee bij die... ik had het echt vies te lang dien. Ontkennen dat je echt oren verlangens hast. Verlangens des misschien bang voor bist. Daar moest nooit voor voortrennen. Maak je er een avontuur van die leven. Onderzoek je het en hel je voor diezelfs het goede eruit. Laat geen mogelijkheden lezen omdat oren zezen dat het iets maar beter net waan kist. Snapst? Denk het wel. Wordt wel serieus nou. Als krijgt als heb ik een probleem of zo. Kiezen kan altijd nog, Max. Laat geen iemand zeggen dat je op die leeftijd al kiezen mast voor belangrijke zaken. Ja, jup. Nou, het is wel klaar zo. De camera gaat uit. Brief van Max aan Sylvia. Net verstuurde brief nummer 14. Lieve Sylvia. Oh, wat is er een soort verhoorde dit hier. Die had een mem skieren. Ik vond het zo sneu voor die. Dat is een paar keer bij mij op een kamer zies te goen, vond ik zielig. Maar vond ik echt mooi. Mijn broer hier vroeger ook een squalvriendinnetje. Maar doet hij naar de Middelburg gieën, giet die vriendschap oer. En ze giet het meestal, jou ik. Nou had het trouwens wel een leuke chick. Uw boorfamke. Jennifer Jitse. En ze vlocht. Wel ik let direct aan. Dat wij nog altijd vreun binnen, vind ik prachtig. En dat ze nog altijd mij uitziekest om een potje bij de goen. Ja, sorry, maar dat viel heel speciaal. En ik had die altijd leer van. Ik als krook het nog maar soms kwaad. En zul ik het nooit zien als zezen, denk ik. Ik ben een coward. Ik weet dat het zwier hast. Dat joggen kon hij. Ik begreep het ook wel. Je mem is zo leuk dat je hem hard voort is. En je hem hard is zo oors worden. Hij is nou gezellig en maakt het praatjes dat die vroeger nooit doet er nog bij hem wennen. En hij sjocht er niet een oors uit de eigen, volle fleuriger. Dat is vreemd alleger, omdat het eerst altijd oorsom wie. Ik praat nog volle meer maar jarig als jij er bij hem thuis. En zijn je vriendin Else vind ik te gek. Ik als toen net bij jarig en Else bist, maar bij een mem, kom ik er wel eens. Maar ik geloof dat je Else minder leuk vindt als ik. Ik geloof trouwens dat je alles minder leuk vindt als ik, de laatste tijd. Toen ik daar vertelde dat ik misschien wel op famkes en op jongens val, reageerde ze er lilk op. Daar schrok ik van. Dus ik schreeuw dit net omdat ik teleurgesteld ben, maar ik wil het toch in zezen. Tenminste, opschreeuwen op dit stuk papier. Loser. Dat ik het spietig vind dat je de laatste weekend zo veroorst. Het is correct als was er wat van mij. Als was er niet in de baas om mij wijs of zo. Ik snap dat net. Dat wist altijd een zo gezellig omdat het alles leuk vond en nooit chagrijnig wist. En nou is het correct als was er niet in bepalen wat er gebeurt. Ik maar mij. Dat was mij een kant op sturen. Als best zo lilk op mij, zo liek het. Ik weet net waarom. Heb ik wat verkeerds dien of zo? Misschien moet ik deze brief maar wel versturen, anders krijg ik nooit antwoord. Of moet ik het tijd maar gewoon een keer vreetje? Dan zul ik er wel bij zeggen dat ik hoop je dat we correct zo leuk was als eerst. Dan word ik misschien wel verliefd, want dan begint er wel heel tijd meer als een nice lady uit te zien. Misschien is uw squaltripje naar Berlijn aanst een goed moment om elkaar weer te vinden. Jee, wat had ik daar een zin in. Max. Kladbriefke. Google. Seksualiteit. 2.220.000 resultaten in 0,42 seconden. Homoseksualiteit. 124.000 resultaten in 0,41 seconden.
2.220.000 delen door 725.000 is 3,131034448. Is 1 op de 3 dan een homo? PWS-map op laptop van Max. PWS seksualiteit. Haatvraag. Waarom doggen we altijd zo geheimzinnig hoe seksualiteit? Deelvraag 1. Praten en tinken meesken in oren culturen en oren land oors uw seksualiteit? Deelvraag 2. Kan seksualiteit bij één persoon verhoren? Deelvraag 3. Als seksualiteit echt zo belangrijk is, waarom kunnen we er dan net gewoon op praten? Werkplan. Informatie samelen. Wikipedia, Google, forums. Interview met Goffe Zuidersma. Opnemen en uitwerkje. Nooit denken om mijn eigen seksualiteit. Sylvia of Marcel Vreetje versieren. PDF van uittypt interview met Goffe Zuidersma. Opmerking. We binnen er net heel wist van, maar het lieket erop dat Max dit interview met Goffe Zuidersma opnam had op zijn iPhone. Liekwas konden we het net als video- of audiofile veromvinden op zijn telefoon. Max had het interview met Goffe Zuidersma letterlijk uitskreun. Maar daarbij hield hij zijn eigen vragen voortlitten. Misschien omdat er zelfs te 4 bij de telefoon was om hem zelfs goed veromjaren te kennen. Och leven, waarom luister dat dingetje zo vlak van mij del? Om het op te nemen? Is dat nedig? Is net gewoon opschroeven wat ik zees? Of onthouden? Hoe oud best? 15. Dat zou er nog niet om die onthoud mankeren matten, jongen. Nou ja, dan was het zelfs maar weten. Mat ik nou hield dit voor uw boogje om hierin te praten? Oh, ken het zo al? Fijn, dat is echt beter van je reg. Zoest mij dat kerst nog even aan je aan wollen? Dank je wel. Oh, zo. Dat zit nog wat noffelijker. Dan heb ik wat minder druk op haar heupen, sjoch. En mijn heup is finaal online. Compleet versleten. Ik steen op de wachtlijst voor een kunstheup, maar dat wordt het nog even. Nou ja, heup doet leven, zeggen we dan maar. Ja, sorry hè, ik laat je vaak om je eigen grapjes. Dat gaat vanzelfs als je al zo lang alleenig ben je. Dat mag mij maar net kweer aannemen. Hast u daar een goed plak op die stoel? Spietig dat je net om tafel zitten kist. De verpleegster hebben van de morgen de takels steen litten. Als zien we wel meer om te gaan. Ja jongen, in zo'n liedshokje is het wat behelpen. Maar het laatste huisje zal nog wel een slagje liedser wezen. Wist net wat ik op doel? Het allerlaatste liedse huisje. Het allerlaatste liedse huisje voor een meisje. Vroeger wie er een jongen die er een mooi liedje over hier. Dan komt de laatste makelaar, de beste beklante makelaar, maakt je laatste woning klaar, een huisje van 6 planken. Nog geen idee? De kisten vanzelfs, de deertskisten. Ja jongen, op mijn leeftijd ken je maar het beste goeie grappenmaatje hoe de deer. Hoe sto net te dwaan, dat best nog lang net onder de beurt. Mijn officiële naam of mijn opname? Oké, dat wist al lang. Maar ik zal het even duidelijk in het apparaat van de essay's. Mijn naam is Goffe Zuidersma. Ik ben van jontje 30, ben nou dus 88 jaar en woon in een knienenhok dat ze hier heel deftig een studio nemen. In een gebouw met 20 oren senioren en een stik of wat leven verzwargsters. Alle vrouwen. Dat is wel spietig. Hoe wilt er wel 2 kriers de dames tussen zitten? En van de bewoners binnen de man ek in de minderheid. Maar als het zo oud bist als ik, maakt het soks net zo volle meer uit. Hoe zit dat bij die op squallen? Meer jongens of meer famkes in de klasse? Dat maakt er nogal verschil, hè? Wat hast het leefst? Wist dat al? Ja, weet ik het giet om mij, maar ik moet die verdorie toch ook wel eens een vraag stellen. Oors doch ik net mooi aan het werkstuk van die, hè? Safa, komt je net een jong kerel door de vleer? Laat mij in elk geval krek dwaan als toon ik wat belangstelling voor die, oké?
Nee, dat bedoel ik net verkeerd. Wat zeist? Ja, prima, doch ik. Maar ik wil wel even weten hoe sto je samen in ien bij mij te landen komst. Else? Zou me niks. Achternaam? Else IJsinga. Nou, misschien kom ik er nog wel op. Waar wils beginnen? Bennen jaren? Gut jong, dat is al zo lang lien. Wij wennen in het dorpje maar een zuivelfabriek. Nou ja, dat hier in die tijd haast elk dorp. Nee, net Jim dorp. Ik doe er nooit van jet. Als dat net bestien hier ik het nooit mist. Misschien hier ik maar beter net bestien kin. En dat hier mijn soort ellende scheelt. Nee, let maar. Nee, dat hoeft net alles te weten. Wat nou, best hastig? Denkst u dat ik je mijn hele leven in het kwartier kon vertellen kan of zo? Dan maar zelfs wat duidelijker wijzen. Was precies was van die werkstuk. Dan weet ik wat ik vertellen moet. Lees dat kersen trouwens maar weer waarom. Dat zit net noffelijk. Sjoch. Nee, lees daar maar op het bed. Ja, prima. Dus. Het dorp, mijn bennenjaren, mijn werk, mijn hobby's, alle zonnen die ik begeer. Zie het maar. Ik ben een iepen boek. Sjoch, was toch ook een stukje chocola? Ik bewaar hier altijd wat achter deze blompot. Geen verpleegster die dat sjocht. Ah, dood dachtest ik maar een oude homo ha. De oudste nicht van Friesland. Nou leven, dan zit je goed. Of zie ik is de oudste nog actieve homo? Dan moet ik die teleurstellen. Als ik het nog koer, dan in elk geval net hier in dit huis. Je valt net volle... Je is net volle te belibben, zeg maar. Maar waarom had dat speciaal die interesse? Beste cel zien. Ja, jongen, wij homo's herkennen dat gauw aan elkaar. Maar ik mat zeggen dat ik dat bij die nog net hielder sjoch. Maar misschien moeten we even serieus worden nou. Je kan daar een soort vertellen. Maar net in één keer tegelijk, dat is te volle. Wen is hier in de buurt? Oh, nou nee, dat is al zijn. Ah, maar dan zoest u het squallen hierheen komen kennen een paar keer. Dat is net 4 en er riet ek een stadsbus hier onderdoor ta. Ik krijg geen ruzie maar die huid en mem als je hier bij mij hoe de vlier komst. Prima, dan had ik die te middags vrij in mijn agenda. Haha! Nee, wist net, als je geen baan hebt, krijg je net volle bezitten meer op mijn leeftijd vanzelfs. Moet ik wat te drinken voor die in de hoes helje? Want die lauwe thee zult wel niks vinden. Wist wat we doggen? Doe les mij van tevoren witte west het per keer hoe haar was, dan kan ik er alvast wat toe nooit denken. Nee, per e-mail gewoon. Sjoch, de oud baas had je gewoon een laptop staan, ja? Wat? Een pp'tje? Dat weet ik net. Nee, heb ik net. En ik zit ook net op die oren dingen die je hem haliger ha. WhatsAppen ken ik wel. Zal ik daar mijn nummer aan? Daar begint het altijd mee. Bestand in map private space van Max. Damn, de vlekwiel opdroegen. Dus het zal wel binnen in de nacht gebeurd wezen. Ik weet net hoe waard ik dreemde. Juster had ik een skoft alleen maar Elsie in de kamer west. Maar ik geloof net dat zij het weer. Hoe wilt ik je het vaak aan het denken mat? En ik wil een stedelijke stekpeel krijgen van haar, soms. Hoe wilt ze wel 30 is. Dat in je hoe seks praat. Dat hebben we dus heute mem nog nooit in. En die van Sylvia ook net, doet hij nog bij elkaar wien, denk ik. Hoe zo jarig dat vinden. Dat er no zo'n vriendin had. Zij vertelde gewoon hoe vaak ze docht en hoe en maar waar. Dat zou ze gewoon tegen mij. Holy fuck. Ze had safvolle verteld dat ik mijn best doen moet om het alle te onthouden. Ze vindt seks heerlijk, zei ze. Ze had het maar wit hoevolle man dien. Ze vrijt ek maar vrouwen. Ek nooit ze maar jarig giet. Ze vindt dat alles mooi. Als elk die seks had er maar uit vrije wil maar akkoord giet en oud genoeg is. Misschien moet ik haar ek maar interviewen van mijn PWS. Zou Sylvia dat goed vinden?
Het is toch haar stiefmem. Ik ha Else verteld dat ik twijfel je of ik straight of gay ben. Kut, man. Dat ik nog nooit jerret zien zijn. Maar het is in haar koe dat zomaar, omdat zij er extra gewoon hoe praten. Voel ze niks net raar of zo, wat ik vertelde. Toffe dame. Ze zei dat ik dat maar gewoon ontdekken had, de komende tijd. En net denken dat het kiezen mast, zei ze. Kiezen is die zelfs in een hokje trouwen. De ierde had net van neer het maalje en vrouwje voortbracht, dan kinst maar beter van beide geneertje. Dat vond ik wel grappig. Daarna vertelde ze wat ze het lekkerst vond met man en wat met vrouwen. Misschien schreeuw ik dat nog wel eens op, als ik dat de meesten door. Als het opschroos, liep het voor zo funzig of zo. Maar wat ze vertelde, ik schrok er zo wat van. Maar het woel mij echt wel op. Het ien wie nog spannender als het oor. Nou ja, misschien wie die vlek dus toch wel haar schuld. De laatste keer dat ik mijn steedelijke stekpeel oppoetste, dacht ik om Marcel. Maar dan die ik het zelfs. Nou gebeurde het in mijn sliep. Zou ik dan toch verkeerd zitten? Kladbriefke. Famkes binnen gemiddeld tredje en heel hier oud als ze erachter komen dat ze op famkes vallen. Jongens binnen gemiddeld 12,6 jaar oud als ze erachter komen dat ze op jongens vallen. Lang leven de liefde.nl. Kut, ik ben led! Filmpje op de iPhone van Max. Max rent me jarig hoe de sediek. Jarig giet in het gas lezen, in de houding die de vrouw op het schilderij jeder onnam. Zou ze wat? Ja, die ook wel. Maar waarom was toen maar je ze lezen, Chen? Ik wil nog even met die hoe die vrouw praten. Dat kent u toch ook wel? Een goeie filmer zorgt het altijd voor een mooi plaatsje. Ja. Plaatsjemakkers en praatjemakkers. Nou, dude. Wat was het weten? Bloos er zo staan? Dat is toch zo gek op vrouwen best. Had dat altijd zo west? Altijd zo west. En doest toch trouwd wiest met Sylvia haar mem, maar Nienke? Doe ik Nienke? Ja, poep, dat snap ik. Maar was dan nooit verliefd op een oor? Jawel. Ben keer gebeurd. En dan? Dan niks. Ik wie trouwd en trouw om mijn vrouw. Ik ben nooit vreemd gaan of zo. Is dat lastig? Ja, nee. Ja, nou... Helder antwoord, man. Ja, nou, sis, de vreeg is nogal wat. Ze is al aardig in de diepste krochten van mijn ziel om te verrotten, boekenbaaske. Het is dat ik die al zo lang ken, maar nou was een serieus antwoord? Oké. Hier is mijn serieuze antwoord. Het had alle te maken met die mindset. Maar was die zelfs in de holle printest. Eerlijk zijn vond ik het hier en daar net zo lastig om monogaam te wezen. Dom was omdat ik in de kop hier dat ik dat wezen woe. En dat weer prima, op dat moment. Letter net meer. Letter kwamen de problemen tussen Nienke en mij, zoals het wist. We hadden lang bezocht Sylvia er zo volle mogelijk boeten te houden, maar ze zilde de grif hoe verteld ha. Ben binnen altijd het grootste slachtoffer van een skiering. Of nee, jij er al, als een huwelijk net meer goed gaat. Dat vielen ze on alles en dat maakt het alle vertrouwen stikken. Waarom gie je hem huwelijk net goed meer? Om die monogamie? Nee, dat speelt geen rol. Er waren alle oren redenen. Te volle om dat zij niet een keer te vertellen, maar doet we uit ook gewoon, kreeg ik niet een zin om wat meer om mij heen te zien, zeg maar. Ik had toch het gevoel dat ik wat mist hier. Dat ik wat inhelje mast. Omdat ze mij een vrouw haan hierst. Op hemzelf is dat het probleem net. Maar ik kwam er geen waar achter dat ik achteraf heel dan net zo bewust kiezen hier voor dat huwelijk. Ik ben er wat inroegelen, zeg maar. Zonder dat ik de goed hoe naaidacht hier doet ik jong wie. Ik ha, doet ik zo oud wie als dood, mij zelfs afsletten voor alle oren mogelijkheden. Ik wie heel jong doet ik verkering kregen met Nienke. En hier als 15 wiende. We konden elkaar al van de basisschool af.
Ze is maar correct als Do en Sylvia nou. Nienke en ik wie een ek jeugdvreun. Altijd hielp ze mij als er wat wie. Ja, ze had mij er vaak toch in de squat. Hoe zo? Wat wie er dan? Ach, gewoon, elk had woorden ze minder daai op squallen, toch? Maar ze hielp mij er altijd weer hoe hinnen. En doet wij grutter waren, wie het haast logisch dat wij verkering kregen. En ik denk dat ik dacht, doet wij verkering kregen, nou ja, dat het daarmee wel kleer wie. Dat dat altijd een sabloe zoe en dat goed wie. Waarom toch de stad? Weet ik net. Omdat elke hier om ons heen zei dat het zou leer wie, het wij jeugdvreun die een stel waren. Omdat ik dacht dat het zou jaren. Omdat ik bang wie voor wat er oors alle gebeuren koe. Omdat ik dacht dat ik het alle wel wist. Zis het maar. Wat dacht te weten? Was het woest? Ja, nee. Oh, hoe moet ik dat zeggen? Vroeger wie ik stelliger, sis maar. Hoe bedoelst? Man en vrouw is goed, al het oor is fout. Wie is een straight fundy? Nou ja, sis, kom ze nou samen in een zulke vragen. Ik weet net of ik dat zeggen wil. Binnen net echt grutskop. Max rint op jarig ta en gie het naast hem zitten. Jaren skoot een beetje op, zodat het toch wat afstand bloot. Ha, een bekentenis. Rot op, Max, door gie ze 4. Nee, ik kom te dichtbij, leeuw ik. Maak het net uit, ik zie niks. Ah, toe! Jarig komt doorheen en rent een paar stappen bij Max waai. Wat is er in hier? Zo slim is het toch net dat ik wat weten wil? Daar begonst zelfs me bleer te vrouwen. Camera uit. Waarom? Max, ik meen het. Ik verneem aan die... Ik weet dat sto... Ik wil die best wat vertellen, dest misschien wat onhast. Maar die camera, ik post het echt net. Daar giet het net om. Ik moet eerst weten, ik bedoel... Ik weet net eerst of het strafbaar is om mijn jonkje van die leeftijd over expliciete seks te praten. Kom op, ik ben 15. Ja, precies daarom. Oké, ik zet hem uit. De camera slingert het wat. Het liek het erop dat Max krek docht als ze de camera uitzetten, maar dat er hem stiekem terugrennen liet. Uit. Jarig giet wen naast Max in het gas zitten. Oké. Ik wie homo-hater, maar wat hè? Do? Wie is echt zo narrow-minded? Jarig knikt. Is even stil en sjocht om hem heen voordat er verder gaat. Nou zachter pratend. Maar ik had het letterlijk goed maken, zal ik maar zeggen. Aha, vertel. Kwadlien nog maar. Else witte van. Wat? Has het maar een kerel dien? Hey. Zo loert hoeft het net. Elsie jij het toch net? Die wit ervan, zei ik correct. En wat vond zij ervan? Ze moedigt het aan. Ik mat zeggen dat ik de lang moet twijfelen ha. Het wie voor mij een nieuwe ondervinding. Ja, jongen. Zelfs op die 30ste is nog een soort nijs ontdekken. En dat wie uiteindelijk ook waarom ik het dwaan woe. Maar dat doen toch wel meer mensen, een beetje experimenteren. Maar ze daar nou zo bang voor wezen om dat te vertellen? Als het wist dat ik vroeger... ik wie echt altijd anti-homo. En zagen Nienke en ik Sylvia dus echt uitbracht. Man en vrouw, dat is de beste garage om gelukkig te worden. Maar een stabiel gezin. Een noffelijk leven met een betrouwbare partner en leven bij hen. En Sylvia haar mem toch dat ik? Ja, daarom is ze nou extra leuk. Ze kan het net begrijpen dat ik nou een heel oor leven ha. Maar je binnen skiën. Daar hoeft haar nou toch net te vertellen dat het gay is. Hey. Heb ik zijn dat ik homo ben? Nee, boekenbaaske. Ik ga alleen nog zijn dat ik het zo nou en dan mijn man doch. Dien ha. Een keer. En dat hoeft Nienke net te weten vanzelfs. En Sylvia ek net. Maar ze kende de reportage van Els nog wel. Die schamt haar nergens voor, dus die had ik niet het geheim. Els is top. Maar hoe wie dat maar die man? Maar die man? Ja, dat was toch wel weten vanzelfs. Wat is er nou nog te vriendelijke met die telefoon van die? Troe dat ding gewoon voort in de boezen. Max rocht de kamer op zijn gezicht en vaagt met zijn vingers over het scherm. Of bist u nog?
Nee, lul, dat wies nog aan het filmpje. Nee, of nou, ja, ik weet het net correct. Jou mij dat ding. Ja, daar zit ik in wut met je nee. Max jouwt de camera onjarig. Die besjocht het scherm en zet hem uit. Klootzak! Bestand in map private space van Max. Eerst wie jarig leuk op mij omdat ik de camera terug erin litten hier. Maar uiteindelijk had hij mij toch verteld hoe zijn seks met man. Ik moet het eens opscrollen, maar ik door het haast net. Krijgt als laatst maar Else. Als het opscroost klinkt het zo vies of zo. En net omdat het homoseks is, maar omdat het seks is. Raar is dat. Dat seks zo lekker vielt, denk ik tenminste. Ik weet het net. Of is het oppoetsen van die eigen stedelijke stekpeel ex-seks? Maar als het precies beschroost was maar een lul, een kut, een vinger, een kont, een tongen en orenattributen dwaankist, klinkt dat verschrikkelijk. In elk geval net lekker en zacht. Als ik erom denk wat jarig mij vertelde over wat hij mijn oren man die, liek het mij dat heerlijk. Maar als ik het opscrollen zoe, liek het correct als ben ik een vreselijke viespeuk. Raar toch? Als ik on een tafel denk en tafel opscroll, is dat precies hetzelfde. Waarom is dat bij seks dan oors? Is dat waarom mensen altijd zo stom over seks praten? Of ze praten er net over, of ze praten met flauwe grappen, of ze praten eromheen. Krijgt als skamje ze ervoor dat ze die dingen die zo vies klinken, toch zo lekker vinden. Jarig woe net alles zezen, vertelde net wat er precies alle gedieën, maar wou ik nog wel op terugvreden. Maar dit vond ik ook al mooi. Ik moet het echt een keer opscrollen als ik weet hoe dat mat zonder dat het smarrig klinkt. Doet ik bezocht mij vat te stellen wat jarig die, ik in gedachten hield dit Marcel van mij. Zijn mooie kop, zijn brede schouders, sterke jerms. Hij is kickboxer, dus zijn hele lief zal wel ien en al spieren wezen. En als het zo grut en sterk is, dan zal alles wel grut en sterk on hem wezen. Dus echt alles, hè? Fuck. Dat bedoel ik dus. Als ik nou precies opscroll hoe ik mij voorstel dat zijn stedelijke stekbeeld eruit zocht, klinkt dat toch vreselijk? Of moet ik Marcel gewoon verjitten? Sylvia wil ik wel. Dat vind ik al alles. De keren dat ze goelde hoe haar huid en mem hong ze zatje mij aan dat ik dacht dat ze net alleen nog goelen woe. Ze drukte haar borstens in mijn buik, net via bij mijn kruiswaai. Ik moest opletten dat ze net vielen koe dat ik groeide. En de laatste weken maakte ze seksopmerkingen voor mij. Op een manier die ik net van haar ken. Ze daagt mij uit. Laatstens zei ze samen op een fiets uit squallenwaardje mij dat ze er klaar voor is om te neuken. En ze zegt mij rjocht in eigen. Ik vind het lastig met haar. Soms voel ik wel dat ik haar nog maar krekt koe. Dan zoek ik volle makkelijker naar haar sjen. Nou moet ik de hield niet om denken dat ze nog maar kwartlien een lieds famke weer. En maar liedse famkes wil ik net seksen. Of zal ik het wel gewoon dwaan? Misschien helpt het. En Sylvia is lekker. Ik zal aast er eens beziekje te poetsen als ik on haar denk. Brief van Max on Sylvia. Net verstuurde brief nummer Sontje. Lieve Sylvia. Soms vind ik het spietig dat wij al zo lang vreun binnen. Misschien hier ik oors wel verliefd op die worden. Ik vind haar echt super knap en super leuk, altijd al vond. Eens zoen we dus een ideaal koppel wezen. Vies dat ik? Ik zou heel graag met die tuten willen en meer. En net door te zeggen dat ik gewoon neuken bedoel vanzelfs, dood. Ik denk dat ik wel worst, maar toch het net. Ik door het ook net met die. Ben bang dat we wat vernielen of zo. Dus vriendschap. Als wij nou verkering krijgen zoen, zou dat zo logisch wezen dat ik het nooit meer uit was te maken. Dan zoen we al heel vlug trouwen elkaar beloven. Zij hem huid en mem dat ik dien, en dat is net goed daarom. Omdat ze net oren dingen uitproberen kon met mijn oren. En dat is wat ik dwaan denk ik, de komende tijd. Gewoon voorzichtig dingen uitproberen. Want ik ben van plan om geen dingen net te dwaan, omdat dat eng is of omdat mensen zeggen dat het net goed is. Je hem huid vindt ik dat ik dat dwaan had.
Ik hoop je ek dat er dat zien dij zijt. Want het allerleerst zou ik het te gere met dij dwaan willen. Gewoon te gere van alles betinken en beziekje, maalkoor of mijn oren erbij. Wat zou het mooi wezen als we dat zouden dwaan konden als beste vrienden. Krekt zat we vroeger ek alles te gere betochten en dienen, als we onder het boatje wien. Maar nu we wat ouder worden, liep het dat net meer te kin. Stom vind ik dat. Wist wat nog stommer is? Dat we er net eens meer eerlijk op praten kunnen. Doos hield iets vaker dingen dat ik van baal. Dat ik kiezen mat, dat ik in de kast zit en er net uit door te komen. Dat ik net weet wat ik mis. En alle van die kutopmerkingen. Ik jerde daar zelfs faggots sissen. Vooral als Marcel erbij is, zoals dat soort dingen. En daar baal ik van. Doe wist dat ik Marcel een stut vind. Maar ik zit hier dan net in de kast. Ik weet het gewoon nog net. Is dat nou zo slim? Waarom zou ik kiezen matten? Zodat een oor van mij bepalen kan of ik homo ben of hetero of bi? Dat die oren dan beter begrijpen kan of zo? Dat vind ik echt zo belachelijk. Het is correct als mat ik nou voor eens en voor altijd zeggen wat ik ben en wat ik wil. En als ik dat een keer zijn ha, zit ik er altijd om vast. Dat is toch dom? Bestode was ze wist van dat ze toch straight bist. Of was het maar zo gauw mogelijk maar een jongen dwaan, omdat ze bang bist dat ze oors misschien begint te twijfelen en dat ze queer bist. Maar ik denk dat twijfelen juist heel goed is. Ik denk dat een heel soort mensen die het wist van haarzelf denken te wezen, net door het te twijfelen. Omdat ze bang binnen voor de gevolgen, of bang binnen voor haarzelf. Denkst ik net? Ik ben net bang voor de twijfel. Is nou leuk op mij? Max. PWS-map op laptop van Max. Uitziekje. Kist verhoor je van hetero naar homo en andersom? Kan homoseksualiteit ooit correct ze gewoon worden als heteroseks? Maar er dan eerst liekevolle homo's als hetero's wezen, of hoeft dat net? Bestand in map private space van Max. Else had mij de tip jong om een oude man op te zieken. Goffe Zuidersma. Ze weet net precies waar er wennet, maar ik koes zijn adres samen googelen. Else denkt dat die man mij een soort vertellen kan. Ze ken hem zelfs net, maar had een soort oer hem jet, zei ze. Hij had vroeger squalmaster in ons dorp west, maar dat wie 4 van mijn tiert. Jarig had wel bij hem in de klasse zitten. Maar ik mocht van Else net onjarig vertellen dat ik Zuidersma opziekje. Ik weet net waarom net. Misschien had het ermee te maken dat jarig vroeger een soort pesten is op squallen. Dat zei Else doet ik er naar vregen. Maar Else weet het ook net precies, omdat hij volle jonger als jarig is. Maar hij had haar wolrus verteld dat er altijd in een rotklasse ziet op de basiskwallen. Maar een peer van die stoere jongens die de oren onderdrukten. Jarig schijnt zijn jonkje west te hebben dat lieds en net sterk wie, en dus maar een grutte moele bezocht om erbij te jaren, zodat er net altijd de pispeel wie. Dat ging natuurlijk heel vaak verkeerd, omdat de krek daar toch een makkelijk mikpunt voor die pestkoppen wie. Ik kan me er wel wat bij voorstellen. Jarig is een leuke man, maar had altijd de moele jippen. Maar best mogelijk dat de oren die zo nou en dan dicht timmerie woen. Misschien ken die oude master Zuidersma jarig nog wel. En waar wit herinnert hem Nienke ook nog wel. Dat zou leuk wezen, zegt zijn Else. Misschien weet hij meer over wat er allemaal gebeurde in die klasse. Maar Else denkt dat jarig het net leuk vindt als ik Zuidersma er naar vreeg. Kladbriefke. Fout. Biseksueel is iemand die het net kiezen kan tussen man en vrouw. Goed. Biseksueel is iemand die het van man en van vrouwen houdt. PDF van uittypt interview met Goffe Zuidersma. Nee, us heit de mem die er net vervelend hoor. Daar heb ik een soort gelok mee aan. De meeste ouders in die tijd zoen er moeite mee aan, maar us heit de mem vond het prima. Misschien wisten ze het ook al eerder als ik. Ik wie altijd al gek op jongens. Famkes had mij nooit boeit. Leuk om uit te boatsen, maar ik moest er net aan denken om zo aan te raadjen. Die weke borsten, rare roene konten en zo, die hege stimkes.
Toch mij maar een mooie, sterke kerel. Dus ik ga nooit... Nee, echt. Nooit twijfelen. En hier als tredje en fjitje, nou, doe wie ik er wel uit. Of beter zijn, toen begon ik echt om jongens te ziekjen, dat ik maar omslaan kon. Omslaan? Ha! Nee, dat had niet met een zielboord te maken. Ik bedoel, dat ik mijn ompankoekje kon. Friemel je? Fozen? Vrije? In het dorp? Wat denkst? Misschien wie er wel in, maar die zou dat nooit aan. Dat wie vanzelfs de regel. Prima om homo te wezen, maar net prima om dat sjen te litten. Dat wie, ja, dat is net best eens. En er maat safvolle mensen west had die dat in die tijd net sjen litten konden. Het is nou wel wat beter, maar nog altijd vind ik dat we net zezen kunnen dat homoseksualiteit volslijn accepteren. Wat zoist? Ja, leven, maar doof vals mij in een reden. Ik wie echt wel weer omkwamen op mijn eigen jeugd. Hoegs net hield iets je mij te zezen. Ik ben wel oud, maar net zakkenarie gek dat ik net meer mijn verhaal vertellen kan, jongen. En do was wat van mij weten. Dan mas naar mijn hartje. Gewoon goed luisteren en er net hield hij tussen terugkomen. Wat woest weten? Ja, eerst even een glas water en mijn piltjes. Ja, jong, dat jetten wij. Om het horen mijn piltjes. Ik had wel eens vregen om blauwe pillen, maar die konden ze net leveren, zei de zuster. Snapst hem net? Nou, dan vregen ze de verpleegsters hier ek maar eens om een blauwe pil. Dan haast het samen terug. Maar goed dat we die dingen vroeger net hien. Dan hier het nog volle maler gien. Ja, jongen, die homo's die kennen er wat van. Dat is gewoon hormonaal bepaald vanzelfs. Hormonaal bepaald zijn wij altijd. Wij met uw testosteron hebben echt meer verlet van seks als de meeste vrouwen. Dus zet 2 kerels bij elkaar en het binnen knien gelijk. Als er geen vrouwen wien, zo'n alle man het binnen de kwartste keer mal kodwaan. Nee, dat is geen grap. Dat is echt weer. Er binnen safvolle verhalen van gevangenissen dat man malker opsletten zitten. Ik zal het maar net vertellen wat daar al gebeurt. Of in het leger. Er binnen fjesten met vrouwen. Zelfs in de oorlog. De slachtoffers in de concentratiekampen. De mannenbarakken. Zo. Zo zou dat glas even waarom op het onrecht zetten willen? Ja, dat is een goeie vraag. Dat zoest mij net onderbreken, maar dit is een goeie. Wanneer ben je dan homo? Binnen al die mannen in de gevangenis en in die kampen homo's? Is het dan zo verschrikkelijk dat een man die hem hetero neemt, het maar een oren man docht? In de Griekse beschaving wie dat deed gewoon. Ja, de Grieken. Nog 4 voor uw telling. De eerste grote Europese cultuur. Die man hien allegaar een vrouw om bij maar te krijgen, maar seks voor de lol hien ze maar het eigen geslacht. En het gebeurde bij volle meer oude volken. De Kelten, de Persen, de Romeinen. Goed besjoen is dat ik net nu even vanzelfs. Het is van man en van vrouwen onder elkaar makkelijker om u te vinden wat ze lekker vinden, omdat ze hetzelfde type lichaam hebben. En ze hadden dezelfde soorten hormonen, dus ze begrepen elkaars gevoel volle beter. Dus eens binnen wij de normaal en binnen hetero's vreemd. Oh ja, Belinder. Soms is het toch goed als mij weer even weerom op het spoor zest. Nou ja, zo wen wij net van de stad al. Dus ik fietste er geregeld naartoe. Mijn eerste leefde wie een jongen die te koer van voetbal. Maar ik had totaal geen voetbaltalent, dus ik stieg gewoon wat onnozel in het veld. Toen speelden wij een keer hier in de stad, in een ploeg, en de jongen die ik dekken moest, wie krekt zoals ik. Hij kon echt totaal net voetballen en het boeide hem echt net. Dus wij stien de hele wedstrijd gewoon lekker met elkaar te kletsen. En doet de wedstrijd die wie vonden we het jammer dat we elkaar net meer zien konden. Ik was zo verliefd als een gloeilampe. Toen ben ik een keer naar het sportterrein fietst dat zij spelen en trainen. De hele jong wachten. Hij weet er net.
De oren jong weer. De kamer. Uit de kleikamer waar ronden naar zijn fiets sta. Het hier nog wierd op een kop. Ik kon wel raar worden als ik er rond dacht dat er krekt onder de douche waar ik kwam. Ik ben op hem daar rond en zei hoi. Hoe het hij weerom zich? Toen wist ik het al. Nee. Staat toch stoon dat toch ik net maar niet veroveringen? Wat denkt wel net van mij? Ik ben een fatsoenlijke jongen. En dat ben ik nog, blinder. Ik ben gewoon eenmaal hem oproen naar zijn hoesta. Doet we daar weer, hien we us nog net van elkaar en binnen we een steegje in rond. Ik geloof dat we alleen nog wat knuffelen hebben bij het afskiën. Om bij elkaar al te tasten hoe dat vielde. Maar de jongens daarna, 3 dagen achter elkaar dat pak aan fietst, hè. Die jongens hebben we wel aan elkaar zitten. Was dat echt, witte? Kan ik dat wel vertellen aan een jongen van die leeftijd? Dan broeks dit soort informatie toch net van die werkstuk? Maar dan bist nieuwsgierig, dat zorg ik wel. En als die eerkens er te reed van worden, kist het wel weer van dit opnameapparaat wissen. Nou, ik zal het fatsoenlijk formuleren. We dienen ons niet oors als gewoon de haan op koers kruisen en vrouwen. Maar de broek nog aan, hè? Ja, zo begon dat. Want ik kleek aan. Ik was net eens te zeggen dat het gebeurde. Die krekt als hier ik me nocht en trus in haan voort. Die me nou dat er het vierde zoe. Maar ik denk dat er het wel in de gaten hier, want hij liet mij voort en dadelijk zijn gang in bij hem. En hij zei het wel, doet het gebeurde. Maar ik jij dat ik ons in hemien. Ik viel hem schokken. Jongen, dat was zo mooi. Zijn eerste keer verjes nooit weer. Totaal net. Waarom zoek schuldgevoel ha? Omdat het een jongen wie? Dat wist ik toch al lang, dat ik het mijn jongens dwaan woe. En hij vond het toch echt lekker. Nou dan. Wat dat? Wat maakt het uit? Als dat nou maar een jongen of een famke dorst. Dan viel die toch echt net schuldig goed die eerste keer. Of wie dat een famke? Mien is dat werkelijk? Ach, jongen toch. Nou ja, dat maakt het niks uit. Ik ben ook net helemaal wees meer of ik doe wel fjitje en wie, hè? Maar, fiefje? Zou dus toch, dat is best? Ach, maak het niks uit leven. Wist wat we al praten? Als dat dreest het een keer belibbest, vertel het mij, oké? Maar net te lang wacht je, bleek stjender. Haast een winkel deer. Zo vol dat die het hak net meer. Kladbriefke. Homo. Grieksk geliek. Hetero. Grieksk oor. Homo Latijn. Menske. Homoseksualiteit komt dus van het Griekse woord homo, had niks maar Latijn homo sapiens te maken. De woorden homoseksualiteit en heteroseksualiteit binnen in 1860 betocht door Carl Maria Kerbeny, een schrouwer uit Eerstenrijk. Vroeger neemden ze homoseksualiteit Uranisme, naar de Griekse god Uranus. Uranus is castreerd. Christenen neemden het sodomie, naar de stad Sodom, dat de meesten het allemaal kodien. PWS-map op laptop van Max. Seksualiteit bij de oude Grieken. Seks wie vooral bedoeld voor de man. Vrouwen mochten net vollen, maar voor man wien er hoeren. En ze dienen het maar elkaar. Ze dienen vaak om pederastie. Een oudere man hier dan seks met een jongere jongen. Om het hem te leren. Dat vonden ze gewoon, omdat een volwassen man het beste vertellen kon wat lekker wie, maar ik wist wat goed en fout wie om te dwaan. De Griekse filosoof Plato vond dat oudere man best maar jongens omgaan mochten, maar geen seks hebben mochten. Platonische liefde. Seksualiteit bij de oude Romein. Romeinse man hielden vaak seks met slaven, ek jongens. Jonge slaven mochten toch hun masters anaal neukt worden, maar de masters mochten zelfs net neukt worden. Haast alle Romeinse keizers hielden seks met man. Keizer Nero trouwde zelfs met een man. Vrouwen mochten het alleen nog maar haar eigen man dwaan. De man mocht het maar elke nien dwaan.
Brief van Max aan Sylvia. Net verstuurde brief nummer 20. Lieve Sylvia. Misschien dat ik het gewoon beide dwaan wil. Een keer met een famke en een keer met een jongen. Gewoon om te proberen. Fair enough, toch? Ik denk om Marcel en om die. Waar moet ik er eerst dwaan? Sorry voor dat woordje dwaan. Ik zou echt zo graag willen dat ik dit gewoon met die bepraten kon. Dat ik die eerlijk vragen kon als je seks met mij haar was of net. Zonder dat het dus uw vriendschap kost het. En dat zou het echt prima vinden zoest dat ik wat met Marcel beziekje. En dat we dan maar z'n trein bepraten wat we ervan vinden. Wat we lekker vinden en wat net. Gewoon eerlijk zeggen wat we vieren. Zo lastig goed het dan net te wijzen. Ben ik raar dat ik dat wil? Of ben sto raar dat sto dat net wost? Tenminste, ik denk dat sto dat net wost. Maar ik door daar net te vregen. En ik door Marcel net te vregen. Bang dat je mij afwijzen. En daarna... En ik door Marcel net te vregen. Bang dat je mij afwijzen en daarna uitskellen. En daar baal ik van. Van mijzelf. Ik ben een loser. Max. Filmpje op de iPhone van Max. In de wenkamer van Jarig en Else zit Max op een bank. Een oor houdt de camera vast. We kunnen eerst net zien wat dat is, maar herkennen de stem van Jarig. Hij rent. Oké, sorry dan. Nee, boekenbaaske, wij hielden op jocht en serieus excuses aanpraat. Max gaat terug opzitten en neemt een quasi-plechtige houding aan. Here we go. Ik, Max Wouda van 18 juli 2003, bied jou mijn officiële verontschuldiging aan. Ik jou taal dat ik mij volslijn onbetrouwbaar, onverantwoorde en bennig gedroegen ha, door de camera net uit te zetten, wil ik dat wel tas zijn hier. Bij deze beloof ik dat ik dat nooit meer dwaan zal. Jarig liek het spultje mooi te spelen. Hij zet de camera op tafeltje en een plantje aan, zodat de bank in beeld bloot. Hij giet naast Max zitten en neemt dezelfde houding aan. Ik, Jarig klein, ben op 2 april 1981 in Snits, verklaar je hierbij dat de excuses onnaam binnen en dat ik Max Wouda zijn zoen voor jou. Alleger. Haha. Ik weet net of ik die zoen alleger verjaan kan. Wie is toch echt anti-homo? Nou ja, ik weet net echt... net zo tolerant, zeg maar. Achter de camera komt een Else erbij. Ze ploft op de bank naast Jarig. Net echt tolerant? Hihi, dat was gewoon een bange skieter. Nou. Echt Max, jongen, hij doorde niks toen ik hem kennen leerde. Hij hier nog nooit een oren vrouw gehad als zijn eigen. Ik heb hem alles leren matten, het jonkje. Hihi. Sis, de binnen bij Else. Nou, die is net onnozel, ja. Maar dat is Max lekker nieuwsgierig. Had ik van. Maar, Max, ik bedoel vooral dat ik hem leren moest om net zo bekrompen te wijzen in zijn denken. Het maakt mij net zo volle uit wat je doet. Maar het is wel belangrijk hoe je naar de vrouw joggen en echt naar seksualiteit. Liet hij net een volle aanremje terug wat de mensen zeiden. Dat verhoort het namelijk heel tijd terug de tijd hinnen. Mensen tochten vroeger heel oors hoe seks als nou. En gingen er heel oors mee om. En in de toekomst zal dat ook wel weer oors wezen. Liet hij net wiesmaasje dat het altijd zo west had als dat het nou is. Jup, het is ook zo jarig ik al, lesten. Nou, dat had er van mij. Geniest je, Max. Zij vindt dat ik nou alles maar dwaam had om de skeer in te heljen. Nee, ik vind net dat je alles dwaam matte, maar ik vind wel dat je alles dwaam matte kennen. Zolang er oren geen kweer meer dorst. Dus geen misbruik van een oor en zwarg je dat de wist van bist dat de oor ek graag wil wat sto wilst. Maar als dat goed oppraast en als het alleen nog maar één vrouw vrije was, is dat ook goed vanzelfs. Maar liet hij geen grenzen oplezen. Dus liet geen ien die wiesmaasje dat homoseksualiteit verkeerd is, Max. Dat is het net. Heteroseksualiteit is echt net verkeerd. Biseksualiteit echt net. En monogamie is net verkeerd. Maar orensoorten relaties echt net.
Maar gewoon een vorm vinden des die goed bij vielst. Ja, maar dat is correct zo lastig om uit te vinden. Wat bij mij past. Dat is precies waarom je jong bent. Om dat te ontdekken. Die tijd moest ervan nemen. En net te benauwd wezen. Hoest echt net alles te dwaan, doch neertje in zin. Maar moest vooral je dingen net dwaan, omdat je bang bent dat het fout is. Nee, het is fout. Als maar geen misbruik maakt van oren die het... Ja, dat weten we nog wel, Elze. Max, jongen, die kamer redt nog altijd. We zoen alleen nog maar die excuses opnemen. Jarig komt Oranje en rent naar de camera ta. Hij zet hem uit. Kladbriefke. Wikipedia. Seksuele volkstaal en eufemismen. Waar? Ik laat je mij de piemel uit de broek. Een stedelijke stekpeel stiet het net in je stusken. Hoe kan ik dat erbij opzetten? Brief van Max on Sylvia. Net verstuurde brief nummer 22. Hoi Sylvia. Waarom mag ik jarig en Elsen net mijn van die? Ik bedoel, ik snap best wel dat het net leuk vies dat ik een soort met ze praat. Het is die heid. Vroeger kwam ik altijd voor die. Maar ik mat aan dat ik de laatste tijd net zo slim vind als to er net bist. Dan zit ik lekker met je huid te kletsen. Of met Elsen. Je huid is zo verroren zonder bij je mem waai is. Of is dat just was net leuk viest? De laatste tijd bist ook heel tijd vaker bij je mem en net meer precies om en om, liek als eerst. Ik begreep dat net zo goed. Om eerlijk te wezen, lekker makkelijk om eerlijk te wezen als de brief net verstuurst, asshole, vind ik je hem huid op dit moment volle leuker als je mem. Zij is hield iets als chagrinig en docht ik minder aardig mij als vroeger. Logisch dat ze het zwier had met de skiering, en met het feit dat ze nou alleenig is, maar daarom hoeft ze toch net zin elke niet in stond te dwaan. Waarom viest haar nog wel leuk en je hem huid net? Het is correct als hast van je mem kezen en juist je hem huid de schuld van de skiering. Prima, maar daarom ken ik je hem huid en Elze lieke goed nog wel opziekje, toch? Ik zou het er graag met jou haar willen, want ik denk dat alles maar een korte maatje had. Maar ik weet nog net hoe. Trouwens, ook is me net verbieden Elze in hem huid op te zieken. Maar ik zal de komende tijd wel rekening met haar houden. Dus ik ging er alleen nog naar op de dagen dat ik er wist van ben dat sto bij je mem wennest. Dat is misschien het beste nou eventjes. Maar ik vind het wel stom. Max. PDF van u-typt interview met Goffer Zuidersma. Eerste pad. Boe. Oké, ik houd op. Maar zo'n apparaat noeg het gewoon uit om de nuivere loeren in te maken. Als squalmaster stie ik er in de klasse onbekend dat ik de beste loeren nooit van koe. Kwek, mine, wie er neer bij. Ach, zei hij niks? Dan mas je hem huid en mem maar eens vregen. Eén keer had er iemand mij trouwens een skippenneuker neemt. Ja, ik vond nou als goed er weer iets zijn, zodat er dat nooit meer dwars te zezen. Maar het altijd mijn wudden oplossen, Max. Dat is mij één keer ontkomen. Nee, daar wou ik het nou net over. Maar ik weet dat er nou echt nog wel eens van die vreselijke dingen zijn weer oorhuis. Er ben ik een soort ouders die het liever net ha dat haar een baan bij homo's over de vlier komen. Ben nou dat we uw hand net toe zouden kennen. En denk er maar om dat een protte volwassen kerels kwalijk alleen nog maar een homo door te wezen. Krijgt dat zoen wij alles te pakken nemen wat dus voor de voeten komt. Belachelijk. Een hetero griep toch ik net elke vrouw en elk been die er tjin komt. En als ik al een kerel verneem dat er net op man valt, bloe ik wel feestelijk van hem af. Ja, dat klopt, daar haast gelijk in. Het wie oorlogstiert. Ik ben van jontje 30, dus we zien het correct voor de bevrijding doet ik mijn wapen voor het eerst uit de broek hellen. Knap uitzacht, jongen. Zijn beschouwen heb ik de lok aan, ja. Die nazi's zien het net op homo steen. Die sleerten ze zelfs op in de concentratiekampen. Vreselijk. Homo's wien vanzelfs een bedreiging voor het zuivere Arische ras. Alleen nog al omdat ze geen baanmaatje koen. Kladbriefke. Anders als die anderen eerste homofilm maken in Njontje 100 jaar geleden.
Film wie protest in paragraaf 174. Een verbod in Duitsland op homoseks. Paragraaf 174 waard in de oorlog door de nazi's broekt om homo's naar concentratiekampen te sturen. Daar kregen ze net een gele ster, maar een roze draaihoek op. In 1994 werd paragraaf 174 afschaft. Pas 10 jaar voordat ik er wie. Film gaat over een vioolspeler die verliefd wordt op zijn leerling. Mocht net in bioscopen draait worden. Opzoek op YouTube. PDF van uittypt interview met Goffer Zuidersma, tweede pad. Ik denk trouwens dat altijd het probleem west had. Troch de eeuwen heen. Mensen hebben altijd dwaande west om groepen te vormen. Families, clans, steden, volken. En die groep moet zoen en sterk blijven. Omdat ze oors verslaan worden kunnen terug de vijand. Nou ja, dan haal je net zo vol aan een homo vanzelfs. Die maakt het geen zoene en sterke band. Nee, leven, dat vind ik echt flauwekul vanzelfs. Maar denk er goed om dat wij ons nog maar kwart in de tijd leven waarin we net zo benauwd hoeven te wezen van een vijand. Realiseer die dat er in de middeleeuwen de lieu om zowat elk dorp en elke stad vochten. Dan hien je dus echt bescherming bij elkaar nodig. En later vochten alle landen in Europa in akkoord. Onten maar de Tweede Wereldoorlog ta. Dan is het net raar dat de mensen oorstochten over vrijheid en individuele ontwikkeling als nou. Dus de tijd waarin de mensen leven, verklaart het een soort hoe ze omgaan met elkaar en dus ook met homo's. Nou, wat ben we serieus net? Maar ik meen het wel. Als de geschiedenis van Europa besjocht, komt er heel tijd weer op uit dat mensen ons altijd bang west hebben voor homo's. Omdat ze denken dat die een bedreiging binnen voor de eigen groep. En omdat het vanzelfs altijd handig is om één groep ergens de schuld van te jaan. Zodat de nazi's dat maar de Joden dienen. En zodat gewoon politici dat nou met moslims doen. Maak je van één groep de zondebok, dan denkt de rest van de mensen dat zij de goeien binnen. En dan zijn homo's een makkelijk slachtoffer vanzelfs. Omdat die geen bijdrage leveren aan de voortplanting, aan het voortbestaan van de groep. Jep, triest is het al eens dat je daar zou op aanrekenen worden dat je toevallig verliefd wordt op een man in steeds van een vrouw. Maar misschien kan die generatie wel voor altijd een aanmaatje om die discriminatie. Maar dat is het uiteindelijk. Gut, nou binnen we alweer zo serieus. Misschien komt dat wel omdat je het... nee, let ik maar. Ja, nee, dat wil ik best wel eens vertellen, maar nou net. Het is een trieste dag voor mij. De sterdag van mijn grote leefde. Hij mocht maar 51 jaar worden. Nee, al volle lange lijn. Maar dat vertel ik daar nog wel eens. Misschien. Nou net. Wist wat, jongen? Ga nou eens maar naar Hoersta. En het wordt je toch net meer fleuriger. Na je weken heb ik vast wel weer een beter zin. Neem stekker eens een chocoladereep mee. En die van mij is op. PWS-map op laptop van Max. De christenen dreunde spot met de homoseksualiteit die het bij de Grieken en Romein, en een soort orenvolken, gewoon weer. Dat dienen ze vooral om de Romeinse keizers belachelijk te maken. Die dienen allegeron homoseks, dat wie deer gewoon. Terwijl dat christenen zijn dat verkeerd wie, zijn ze angst in de Romeinse meesten dat die foute keizers gingen en ze hopen dat het volk daarom de keizers in opstand komen zoeken. Dan koen de christenen de macht van de keizers overnemen. Toen de Romeinse keizers haar macht dreigen te verliezen, waren ze van na de 4e eeuw maar christelijk om regering bloeien te kunnen. Nou moesten die keizers dus ook wel anti-homo worden. Homoseksualiteit werd verbieden. Ze zeiden dat in de Bijbel stier dat net mocht. Ik heb het opzocht. Het klopt dat dat in het Oude Testament stiert. Maar Jezus, dat zou toch de Zoon van God wezen, dus als iemand het witte maat, zei het nergens dat het fout is. Na hem zei de apostel Paulus wel, waar dat het hartstikke verbinden is. Maar ja, die schreeuwde dat onder Romein, dus die moest vanzelfs die keizers meer maken. Homovervolging begon pas in de 13e eeuw, maar de kruistochten. Zoen ze maar dat wordt dan echt wat oors bedoeld, hè? Dat kwam omdat de christenen bij de kruistochten in de islamieten vochten.
En de christelijke leiders hien haar volgelingen verteld dat Mohammed homoseksualiteit wel oké vond. Toch dat haar leiders dat zijn hien, waren de christen nog feller anti-homo. Eens kreks als het in de Romein dus. Ze waren homohaters omdat ze daarmee de vijand minmaatje konden. De eerste keer dat homoseksualiteit echt strafbaar werd, wie in 1120 in Jeruzalem. Daarna kwam haast overal in Europa de deerstraf erop te staan. In Gent, in België, wenne een man die het als eerste tot de deer veroordelen waard omdat er homo wie. Dat wie in 1292. Zijn naam wie Jean de Wetre. Kladbriefke. To do. Uitziekje of de moslims altijd krekt zo homo-vijandig wien als de christenen. En waarom? Bestand in map private space van Max. Gewoon bij hem praten er gewoon maar hij en memoer. Ik net. Dus hij en men praten nooit over seks. Tenminste, net met mij. Misschien zoen ze dat wel wollen, maar ik had er geen zin in. Poep me lekker op. En een krek dwaan als is dat deer gewoon om moeten praten zeker. Wie als ontnood dan nog nooit in je wutje met zijn hebben over seks. Lekker awkward. Ik weet echt net of ze het nog wel doggen. Zo mooi is dus met hem echt net meer. To put it mildly. En dus had het eigenlijk een bukje. Puke. Nevens mij vinden volwassenen het lastig om over seks te praten, omdat ze dus zelfs alle problemen hebben. Als ze puber zijn, binnen zij alle op een leeftijd dat ze elkaar saai beginnen te vinden. En dat binnen ze ook, want ze zijn al wel 40 jaar of ouder. Ze belibben niks meer, je net meer op stap en ze worden net meer versierd. Ja, dan heb je geen zin meer om te ketsen, vanzelfs. En dan ben ze zat teleurgesteld in haar eigen seksleven dat ze er net meer met u zo praten kunnen. Want dan komen er te volle eigen frustraties naar boven. En dan maatje ze haar zwagen oer u's. Oer u's. Laugh out loud. Filmke op de iPhone van Max. Max filmt in het atelier van Jarig. Jarig is kwasten on het skinmatchen. Achterin het atelier is Elze wat rotzooi on het oprijden. Jarig toont uitdagend een pik kwasten om Max. Altijd zwaar je dat in kwast skin is voordat ze mijn nije potstekst, Max. Jarig. Hij is nog een gruttere puber als Do, Max. Maar ik wil hoor. Komt gewoon omdat het allegrek nog wat nij is voor hem. Haha, pussy. Jarig sjocht Elzongen, smiet zijn kwastendel en rint het atelier uit. Oeps, Lilk? Jarig reageert net en verdwijnt. Elze rint naar Max sta. Max zet zijn camera del, maar liet hem rennen. Nou ja, sis. Loopt wel weer bij, hè? Had hij nou de pik op die in of op mij? Omdat ik pussy zei. Op mij vanzelfs. Het wie ik wel wat lullig wat ik zei. Maar soms kan ik het net litten. Als ze sastoer praat, wilst ik hem alles leren maat en hield dit ontrunen maat om van alles. Want Saffel het was er eerst echt net. Nou ja. Misschien had er nog wel wat te volle lijst van oud zeer. Als ik wat pesterig doch. Best bloedpijnlijk voor hem. Littekens bloeien lang zitten. Hek op een ziel. Ik denk dat alle grutte meesken van dat soort dingen ha. Wat voor dingen? Gevoeligheden. Vooral als het om seks gaat. Nevens mij ha ze alle wel wat. Ze hebben dingen dien dat ze haar verschamje. Of ze hebben juist niks dien. En dan is dat het, wat ze haar verschamje. Of ze hebben nog hier en al geen seks meer en ze dat liever net. En als ze nog wel heel actief binnen, ze dat echt net. Tenminste net in de baan. Toen was gelijk. Het is al eens nooit goed. Stom, hè? Praat je met Sylvia wel over seks? Scott had het. Just wel, zelfs Jim net. Ik net de meesten. Maar Jarig ek net, denk ik. Dat is in die het, dat luidt gevoelig, ja. Stom toch? Maar dat komt ek omdat Jarig verloren is. Voor een band is dat ingewikkeld. Sylvia is grutbracht met een brave haai die het heel duidelijk wie in wat hij wel en net oké vond. En nou in een... Dus dat vertellen we alle net. Maar ze had vanzelfs wel wat in de gaten.
Alleen nog al dat haar huid nou met mij. Ik denk dat haar mem die net bepaald leuk vindt. Daar ben ik wel wist van. En dat krijgt Sylvia vanzelfs ook mij. Dat verneem ik wel aan haar, ja. Maar hoe kan hij een zo verhoren dan? Waar, Sylvia? Nee, jarig. Ik denk dat mensen nooit echt verhoren. Ze trouwen dingen voort of ontdekken nieuwe dingen. Dat toch veroordeelt haar een gedrag. Maar dat doen ze als dezelfde persoon. Ik ben er wist van dat jarig vroeger graag oost waar woon hier, doet ze oud wie als die. Waarom had er dat een dien dan? Omdat er Nienke hier. En die koerde net loslitten. Zwak vind ik dat. Net te gauw oordelen, Max. Misschien had Nienke wel een heel soort goeds verjaardag betjutten. Als de dreegast op squallen, als die net steende wist te houden tussen in klasgenoten, als het pesten wist, en als er dan iemand is die hij helpt, dan viel ze misschien wat verplichten, ja. Tenminste, een beetje weet ik ervan. Maar lang net alles. Ik zal hem dus vregen. Maar doe het voorzichtig, zoekt hij onreden. De komst op een zeer plak leven. Maar misschien, hij mag graag hoe die, dus waar wit. En misschien haast er wat om. Wat bedoelst? Dat is van zijn verhaal wat opstekken kist. Dat is altijd beziekje mast die zelfs te wijzen en die net oors voortwaan mast om bij een groep te jaren. Als die een groep die zelfs net wijzen kist, toch is die zelfs te kwad. Liever alleenig wijzen als bij een oorjaren, maar die zelfs kwiet wijzen. Sis, ik mat om het werk. Bloest je zitten of wat? Else komt oranje en zult de kwasten van de groen opkrijgen. En doch ik wel even. Bist een pop. Loek de doorhazen maar gewoon achter die dicht. Else rent het atelier uit. Max komt oranje, rijdt de kwasten op en docht de camera uit. Kladbriefke. YouTube. Twins come out to dead. The Rhodes Bros. 20 miljoen views. 141k abonnees. Bestand in map private space van Max. Juiste de coming-out tune van Austin en Aaron Rhodes. Ze bel je haar huid op om te zeggen dat ze gay binnen. Stammerje, skamje, goelen. Het mooiste vind ik de reactie van de huid. Als Aaron zijn huid uitlezen wil, dat er nog altijd dezelfde normale jongen is. Ek al is er no homo. De huid roept voortendaliks, "You are normal. What do you mean?" Nou, dat vind ik prachtig. It's what it is, you know. You're living your lives and that's all you can do in life. Wat een superheid. Ik had er de hele nacht net van slipt. Nou ja, eerst even mijn stedelijke stekpeel oppoetst, omdat ik on die twee mooi boys dacht. Juist trouwens kleerkamer op Sylvia. Nou ja, op het tinken on haar. Maar daarna nog lang nooit dacht hoe dat filmpje. Om die huid. You are normal, what do you mean? Daarmee zei trouwens dat het hier dat het nedig is dat zijn beide zwanen zijn ingewikkeld door homoseksualiteit. En toen dacht ik, als het normaal is om homo te wezen, dan is het toch echt flauwekul om uit de kast te komen? Want als het uit de kast komt, dan zei ze dus eens in de meesten om die hinnen, hey, Jim moet er wel even weten dat ik oors als Jim ben. Het is mooi om er eerlijk over te wezen en het zal grif wel opluchtje, dat is er net meer stiekem hoest te dwaan, maar toch is het raar. Want daarmee zei ze dus lieke goed ek dat het net normaal is om homo te wezen. Misschien is het vooral voor de hetero's wel een opluchting als er een homo uit de kast komt. Dan kunnen zij zeggen, sjochst wel, we dachten het al, maar nou ben we er wist van. Sjochst wel, we hier gelijk. Sjochst wel, hij is oors en wij binnen normaal. Dat homo's uit de kast komen is dus misschien nog wel belangrijker voor de hetero als voor de homo's zelfs. Weird. Dus die Rhodesheid is een topper. Die zei gewoon, het enigste was dwaank is maar niet libben, is om het gewoon te libben. En dat is goed, maak het net uit maar waast seks hast. Het komt wel goed met mij. Kom maar op. Kladbriefke. Homoseks is nog altijd strafbaar in 22 landen op een wereld. In een paar landen in het Midden-Oosten stiert er zelfs de deerstraf op. In Nederland is dat al lang net meer zo. Uitziek je hoe lang. PDF van uittypt interview met Goffer Zuidersma. Dielingen. Coming out?
Jongen, zo volle Engels broekten wij nog net. En soks dienen we net. Als de homo wie de zacht elkaar op. En boeten de homo kring om hoost die stil. Nee, u zei de mem hier er net volle probleem mee, dat wist. U zei het zich mij er net oors om aan. Uw mem hier er wat meer moeite mee, maar hoe dat ons net vernemen litte. Later had ze mij wel eens verteld dat ze er in zitten had dat ik de zelfs problemen krijgen zou. Dat ze daarom zwaar gaan om mij hier. Maar verder vond ze het net heel vervelend dat ik homo weer. Nou ja, dat ik geen baan krijgen kon en zij dus net beppen. Tenminste, net via mij. Maar mijn zus had als royaal goed maken, die had zoiets baan gekregen. Ik denk wel eens, treien voor haarzelfs en treien uit namen van mij. Haast ik zin in wat? Zo, ik heb een nieuwe variët. Als er een verpleegster komt, moest het gauw voortstapje. Want zoeken laas kind net goed voor mij te wezen. Bliksem, dit is een dikke reep. Was het hem voor mij brekken? Mijn oude vingers krijgen dat net meer voor elkaar. En net een lietje stikjes alsjeblieft. Ik maak wel wat. Dank je. Strafbaar? Homoseks bedoelst? Nee, doe al lang niet meer. Hey, zo oud ben ik nou echt weer net. PWS-map op laptop van Max. De laatste Nederlander die dat de deer veroordelen waard omdat er homo wie Jilles Bruggeman uit Schiedam. Maar een zwiepen waard de krektslang slaan om te deer wie. In het vonnis stier dat er deer mast vanwege vuile ontucht. Dat wie op 9 maart 1803. Een peri later kwamen de nieuwe wetten en wie homoseksualiteit in ons land net langer strafbaar. PDF van uittypt interview met Goffer Zuidersma, deel 2. Maar net meer strafbaar wil ik net zeggen dat het in een goed van waard. Toen ik mij ermee dwaande begon te houden, wat homoseksualiteit echt nog wel als een probleem zien. Sterker nog, als een ziekte. Eerlijk weer. Mensen waren daarvoor naar de dokter te stuurd. Us mem hies een medische encyclopedie in de kast. Daar had ik het er eens in opzocht. Wist wat de stier bij homoseksualiteit? Raadpleeg uw huisarts. Nee, vanzelfs net. Ik hiet toch al zijn dat us mem een schat wie. Die stuurde mij echt net naar zijn pleisterplakketa. Zij liet mij mooi gebeuren. En begreep ik wel dat ik gauw het dwarp woe vanzelfs. Nou, en zo kwam ik op mijn zandje in de stad te wengen. Daar wie het net zo lastig om oren homo's te vinden. Dat raadje weer liets, dus die zochten ook al gauw op. In die tijd kwam er een rapport uit van een Amerikaanse professor Kinsey. Die hier berekenen dat 1 op de 10 van alle mensen homo is. Dat wie volle meer als wij het doen dachten. Dus door begreepst hoe bleert als wij wien. Stadig gewoon wassen meer mensen aan dat ze 1 van de 1 op het 10 wien. Ja, zo nemen we dat. En we kregen ons eigen gebouw. Van het Cultuur- en Ontspanningscentrum. Jawel, daar hast de woorders van jet. Het COC vanzelfs leven. Nou ja, zeg je dat wat? Is dit zo'n beetje was het witte worst? Of was een exact verslag af van wat ik allemaal die man uitfretten ha? Nee, nevens mij wie het COC net de eerste. Zocht maar eens in de boekenkast daarachter die. Nee, tweede planken, ergens. Jacob Schorer. Zoals dat zien? Ja, dat lila kleurige boek. Dat gaat hoe Jacob Schorer. Hij wie de eerste. Maak ik het boek eens? Ja, zocht, hier stiert het. Het NWHK, het Nederlands Wetenschappelijk Humanitair Comité. Dat wie eens de eerste homovereniging in ons land. Opricht in, dat pandje ergens steen. Goh. Vroeger kook die hiertaal nu te hollen. Ah, Njontje Tolve. Nee, Nederland rond net voorop. Dat denken wij altijd, maar dat valt wel ta. Duitsland wie eerder. Daar zit een wetenschapper die het belangrijk werk die. Magnus Hirschfeld. Maat je er wel in steen. Hij die allerlei onderzoek naar seksualiteit en die is zijn best om homo's dezelfde jochten te gaan als hetero's. Wat zo is het? Nevens mij om een jongetje 100 hinnen. Nee, wist net.
Maar dan woest toch weten... Nee, natuurlijk heb ik dat net mooi maken. Ik ben van jontje 30 ommers. Hebben je hem geen rekening leert op school? Ja, maar... Wat? Best genoeg, Max, jongen. Maar je hebt theorie en praktijk, nou? En een beetje theorie ging ik weer, dacht ik. Maar ik jij dat al, dat is te dreig. Nou, wist wat? Dan neemt dat boek maar mooi naar hoesta. Dan kist het zelfs lezen. Dat scheelt mij een soort praten. Maar dan denkst toch net dat ik hier al mijn intieme handelingen samen met die deal? Als het een cursus haar was, moest net bij mij wijzen. Daar leer ik maar net voor. Hebben we nog meer chocolade? Breek er nog maar een stuk van aan. Beetje grutter maar ik wel. Maar toch op. PWS-map op laptop van Max. Artikel 248 bis is een Nederlandse wet uit 1911 die het zei dat meerderjarige homo's die seks hebben met minderjarigen maximaal 4 jaar de cel in moeten. 100 jaar nadat homoseks net meer strafbaar wie het dat in een wolwe. Dat klinkt net zo gek trouwens, om seks met minderjarigen strafbaar te maken. Maar de leeftijdsgrens voordat het meerderjarig wiest, wie verslaan op 21 jaar. Jonger als 21 mochten ze als homo dus geen seks hebben. Wilst voor hetero's dezelfde grens op 16 jaar lang. Het doel van die wet wie om jongens en famkes tussen 16 en 21 jaar te ontmoedigen om homoseks te hebben en zat te zorgen dat ze hetero waren. De wet wat inviert in 1911 door een christelijke regering en afschaft in 1971. Als reactie op de inviering richtte Jacob Schorer in 1912 het Nederlands Wetenschappelijk Humanitair Comité op, de eerste homovereniging van het land. Maar het woord homo dwasten ze net in de namen te zetten. Dat die letter het COC trouwens ook net. PDF van uittypt interview met Goffer Zuidersma, deel 3. Ja, ik zie het er in de jaren 50 en 60 middenin vanzelfs. Doe wie die Jacob Schorer al deed. Wij hier won eigen verenigingen, maar het moest nog alle gelijke stiekem gebeuren. Loet op zijn de baas of de warriors is het als het homo wiest, wie net handig. Ik leeuw dat pas in 1964 voor het eerst in op de televisie was te zeggen dat er homo wie. En er wie ek nog wel wat met homo-jochten aan de hand, dat wij net hetzelfde mochten als hetero's of zo. Maar dat weet ik net meer correct. Zoek even. Ach, jongen toch. Ja wis. Verschillende relaties. Liek als alle jongeren dat hammatten. En trouwen konden we net, dus waarom zoen we dan? Nee, echt bij elkaar wenje dienen we net. Ik net, tenminste. Jarenlang ben ik alleenig, ik als ik een vriend hier. Het probleem is vooral mijn werk, hè. Ik stier voor de klasse op de legere squallen. Daar kon ik net zeggen dat ik homo wie. De meeste squallen hielden de moeite mooi, ek als ze net christelijk wien. Bij een soort squallen wie het een kwestie van don't ask, don't tell. Gewoon maar nergens op praten. Ek al hier de directeur Griffel wat in de gaten. Maar dat vond ik wel vervelend, dat ik er nooit even over wijzen kon. Tjen ben je net, tjen ouders net. Was net jou hoeveel ouders dan bang worden zoen dat ik net van haar been afbluwen kon. Homofilie en pedofilie worden gauwers op één lijn stelt, nog altijd. Wilst ik nooit met een minderjarige jongen wat dienen. De meesten, net doet ik zelfs volksen weer. Was nog wat drinken? Als het koud is, haak ik verschillende soorten in de koelkast. Kun je zelfs even zien? Dat ik iets vlugger. Dan ken ik in die het. Ach nee, je hebt mij echt maar een glas in. Nou, wat hebben we het gezellig, zo net? Sjoch, doch dit boek maar alvast in die tas, als vergist het aan ze nog. Brief van Max aan Sylvia. Net verstuurde brief nummer 24. Lieve Sylvia, waarom was er niks meer van mij weten? Juist de ronde uit squallen waren met elkaar op en toen had ze alleen nog maar wat over huiswerk praat. Ik heb een paar keer bezocht om een goed gesprek te beginnen, maar dat was niet meer. Net met mij. Wat heb ik die? Is het echt alleen nog maar om je Heid en Else? Ik zou zo graag met die vrije willen, maar ik weet niet wat ik beginnen moet.
Ik zou eerder mijn eren maar daar hoe strijd rennen willen, zodat we dat vroeger wel dien. En dan in een dien eerms om mij heen en tuten, zodat we dat nog nooit dien ha. Ik zou die meenemen willen naar mijn kamer om verder te gaan. Ja, maar dan komt ze nooit meer bij mij op een kamer. Ik zou mijn hand toch dat heerlijke lange witte hier van de gliedje laten vallen. Ik zou die tongen vielen willen. Maak het net uit waar. Die borsten werd je mij aan. Eerst maar klein aan en die dan uitloeken. Daar beginst, zoals jij er ook altijd begonst als we wat uitspoeken. Of moet ik nou beginnen? Nou echt, ik wil wel. Ik doe dat ik wel, denk ik. Mijn hand nu die bleert te reg. Oh, ik krijg piekenvel als ik erom denk. En dan die borsten onderuitje. En dan mijn schouders, mijn buik en dan verder. Laat het dus gewoon dwaan. Maar dan mag het wel komen. Op mijn kamer. Of op die kamer, maakt het niet uit. Maar dan komt het meer. Dat is leuk op mij. En ik begreep net waarom. Ik had de laatste tijd een soort lezen over gay seks. En dat maakt het mij wat bang. Ik bedoel, net bang om... Of nou ja, het is nogal kut. Natuurlijk ben ik best wel bang om een jongen te versieren. Hoe weet ik of hij echt wel wil? Zo maar zo willen. Ik ben bang om uit te gaan. Maar wist wat ik lieke goed benauwd voor ben? Dat is om... Als ik het één keer met een jongen dien ha, dat ik het dan net meer met een famke twaan kan. Omdat ze dan weten dat ik homo ben. Stom is dat. De luid een drompel tussen mij en oren jongens dat ik 2 keer hoe hinnen mat. 1 keer om een jongen te versieren en een 2e keer om weer uit de homohoeken waai te komen. Er is maar 1 dat ik dat allemaal bepraten en dwaan kan. En dat besto. Verdomme Sylvia. Ik mis daar echt sabot. Ik had er nedig, nou. Echt. Max. Filmpje op de iPhone van Max. Max filmt in de keuken van Else. Ze is prei aan het snijden. Op het vuur bakken siepels en spekjes. Wat wordt het? Vlamkoegen. Was mij eten? Nu is mem rekkert op mij. Jammer, dan ben ik alleenig. Sylvia is bij haar mem. Weet ik. En jarig? Die is even voort. Sylvia vindt het net leuk als ik bij hem ben. Dat had ze echt nu zijn. Maar ze neert van onloeken. En is jarig nog leuk? Waarom? Vanwege lessen? Nee, dat is al lang weer oerbetteren. Mooi. Het bloot even stil. Max filmt dat Else de prei in de koekenpannen docht en Wattel begint skin te schraapjen. Maar ze praten even net. Na een skofke luidt Else haar mesdel en sjocht Max om. Max, wat is er? Niks, wat zouden wij als matten? Doe sjocht een minuut. Ik bedoel, treurig of zo. Er is wel wat. Ach, kan ik daar helpen? Een lang verhaal. Else sjocht Max jenstig aan. Stuur je mem maar even een appke, dat is je eten bloost. Nou, we alle tiert en rest. Oké dan. Max rommelt ons in kamer en zet hem dan uit. Bestand die map private space van Max. Ik mag dus eerst een famke versieren. Die tip jou het Else mij. Net Sylvia, maar een oor. Een famke versieren is ommers makkelijker als een jongen, zei ze. Daar had ze gelijk aan. En ze had ook gelijk dat ik net zo vol aan Sylvia tinken had. Ik ken haar ommers al fjesten te goed, dus het is volle beter om mij een oor wat uit te proberen. En het is echt goed om Sylvia schen te litten dat ik mijn orenfamkes om het daten ben, denkt Else. Dan houdt ze misschien op te zeuren dat ik uit de kast komen mat, en als ze echt verliefd op mij is, wordt ze saai jaloersk dat ze mij dan wel weer opzieket. Goeie strategie. Zo zal ik het doen. Else begrijpt hoe het werkt. Ze kan zo nuchter naar de zaken zien, zonder elke dingen te vinden hoe het mat en wat wol en net mooi. Ze laat mij uit hoe ik een famke versieren mat. Eens is dat heel simpel. Toch in uit te ziekje die het echt leuk vindt. Als de famke echt leuk vindt, viel die noffelijk bij haar en bist ook zelfs echt leuk. Dan gaat het haast vanzelfs, zei Else. Want dan haast ik echt interesse voor haar en dan is het logisch om een keer wat uit te praten.
En als dat gezellig is het kreklieke logisch dat ze na Arie en eens nog geen afscheid nemen worst, maar nog even together wezen worst. En als zij dat ek had, dan viel ze haar goed bedij en wil ze wel tuten. En als die tuut zo lekker is, als die tongen, dan verneemt vanzelfs onder elkaar wanneer het beiden zin haast om verder te gaan. Simpel. Just let it happen. Dat is het geheim, zei Else. Alleen nog maar meeske vrijen die het echt leuk vindt. Want dan viel die goed en dos geen dingen in die zin. En dan kist het gewoon gebeuren litten. Als het ouder bist, is dat nog altijd hetzelfde, zei ze. En jongens of famkes, mannen of vrouwen, maakt het net uit, zei ze. En zij kan het weten. Het nuver is dat Els in het een super knap is. Maar omdat ze zo cool is ze mega onttrekkelijk. Zelf al is ze al 30. Jarig is een bofkont. Die hele joen heb ik bij Else zitten te praten. Jarig kwam net. Ik geloof dat Else dat wel spietig vond, maar mij wie het best. Ze vertelde dat ze het de laatste dagen vaak een jarig haan had over wat hem nou alle kwam is op de basisschool. En dat ze daarvan schrokken is. Ik had haar verteld dat ik nou een peker bij Goffer Zuidersma west ha. Dat interesseerde haar. Ze vregen of hij al zijn hier weer om te voetgaan is van squallen. Ik zei van net. Dat mat ik dan nog maar eens vreetje, zei Else. Maar ik weet net correct waarom. Else weet meer, maar wil het net zezen. Dat vind ik net leuk. Maar als ze wat sneaky lakert, wint ze mij wel op. Toen ik thuis kwam, heb ik voet mijn stekpil oppoetst. Jee, terug te fantaseren hoe een oude vrouw van 30. Ik skam me er haast voor. Kladbriefke. Best options. Wendy uit uw klasse. Joan uit 4B. Suzanne van de squalband. Marte uit het dorp. Anna van sport. Else troskrast. Brief van Max en Sylvia. Net verstuurde brief nummer 26. Hey Sylvia, bist u echt verliefd op Marcel? Of toch dat om mij te pesten? We mogen wel uitzien dat we daarnaast op een squaltripje naar Berlijn geen ruzie om krijgen. PDF van uittypt interview met Goffer Zuidersma, deel 1. Die foto? Daar staan nog krek naar vregest. Die stiert je altijd al in de vensterbank. Ja, dat is Ronald. Mijn grootste liefde. Dit wie in Afghanistan, 1975. En maar Ronald heb ik door een hele rondreis maken door het Midden-Oosten. Van Turkije naar Pakistan in een oudere novjouwer. Dat kon er nog. Zelfs Afghanistan. Wat zei het? Nee jong, helemaal net. Zo vreedzem als wat. Pas later kwamen al die rotoorlogen daar. Iran 1979, Afghanistan ook in dat hier. In die tijd brutst er overal de pleuris uit. Kwamen er in een alge van die fundizonnemacht in die land. Maar doet wij er weer een periode jeder, wie het een oase van vrede en vrijheid. Ja, haha, ek voor homo's. Ik zal het die nog sterker vertellen. Die landen werken als magneten op us. Wij nemen het Midden-Homoosten. Alle van die exotische en erotische verhalen kwamen uit die streken bij. Dekko doet destijds volle meer als je bij us. Ja, daar has gelijk in leven. Ik weet net correct hoe dat kan. En het video echt net zo dat het ieperlijk gebeurde, maar in het geniep koe alles daar. Dat wie volle makkelijk rageer. Het die mij wat denken aan die oude Romein. In badhuizen en op plakken dat man elkaar troffen, in man volle lieflijker met elkaar om als in het Westen. We hadden een paar keer supergoeie seks gehad met kerels uit die buurt. Dat giet zo noffelijk als wat. Niks geen ingewikkeld of krampachtig gedoog. De meesten zijn net volle, maar wisten precies wat ze doen moesten om een man te bevredigen. En dan in Winterlieke het weer voort. Ik geloof dat er maar één wie dat we wat langer en vaker contact met gaan ha, en dat we er ook wel mee over praten konden. Hij zei dat homoseksualiteit voor haar een soort van bewijs van mannelijkheid is. Dat vond ik wel mooi.
Net altijd het gezeur oer dat we zo vrouwelijk en nichterig binnen, maar dat homo's echte kerels binnen. Als ik weer chocolade mijn naam? Ach, dat is sneu. Daar heb ik zo'n zin in. Sjoch ze stadig gewoon best over mij wel een beetje de smokkelder van verbeerde producten worden. Het is dat ik net smoke en drink. Oorzoek ze, neem mij wat sigaretten en sterke drank mee. Dan kunnen we hier een illegaal handeltje opzetten. Maar chocola zoest mij wel heel blijd, mijn mannetje. Ze kunnen je 100 keer zeggen dat het net goed van me is. Een mensje mat zijn geneugten zo nou en dan wel ha. Vind je dat net? Ja, ik zal bij de les blowen. Bist bang dat oors die bandje voorrekt? Oh nee, zo'n ding werkt het vanzelfs net meer, mijn bandje. Hoe lang kist er nou eens mee opnemen? Jongen. Bestand in map Private Space van Max, eerste pad. Als het op internet ziekest op homoseksualiteit en islam, dan komt boeiende artikels in. De Arabische wereld is een heel mannelijke maatschappij. Krijgt als de Grieken en Romeinen eens. Alles draait om de man. Dus de man moet zijn mannelijkheid bewijzen terug te penetreren. Nou ja, en als vrouwen net zo volle te zezen hebben, dan is het penetreren van een vrouw net zo lastig. Zijn is het voor een man een volle gruttere prestatie om een orenman te penetreren. Dan had er wat veroveren dat volle grutter en sterker is als een vrouw. En daarmee is hij dus een superman. Zo werken dat in het oude Athene en Rome. En volle letter ook in de Arabische wereld, denk ik. Een man die het homoseks hier, wie dus een gruttere macho als een man die het alleen nog maar heteroseks hier. Er binnen verhalen over Afghanistan, daar poseerden de heegste generaals het liefst maar een legerke jonge man om haar heen die ze veroveren hien. Hoe meer jongens dat een officier neukte, hoe heger dat zijn status weer. En doet die 1990 Rusland een oorlog begon aan Afghanistan, nam het Afghaanse leger vanzelfs een soort Russen kriegsgevangen. Die arme Russische soldaten waren massaal verkrijften. Zo lieten de Afghanen zien wat daar de baas weer. Ik vind dat lastig te begrijpen. Dat komt ook omdat wij altijd denken dat moslims alle anti-homo binnen. Dat wij hier in het Westen zo tolerant binnen en zij er in de Arabische wereld achterlijk. Maar het lijkt misschien wel correct even zoals. In Pakistan is kwartlien een onderzoek die naar de seksuele avonturen van vrachtwagenchauffeurs in dat land. Wat blijkt? De helft had geregeld homoseks. Wiel ze haast alle gewoon trouwd binnen mijn vrouw. Maar ze nou en dan doch ze gewoon even een man erbij. De helft! Dat is nog eens wat oors als wij me eens in op het zien. PDF van U-typt interview met Goffer Zuidersma, deel 2. Dat is een hele goeie vraag, Max. Een hele goeie vraag. Daar heb ik mij de holle vaak op brutsen. Wat is de misgien dat het krek de moslims binnen die het nou zo mooi te hebben met de homotolerantie in ons land? Dat ze uw westerse maatschappij saffen ketteren. Wil ze zelfs eens altijd volle vrijer hoe seks dachten, als wij. Nou ja, misschien is het uw eigen schuld wel een beetje. Wij hebben hier bij u altijd de neiging om dingen plan u te benemen. Alles moet loert op zijn werk in. Seksualiteit hebben u het schiemerige stiekeme hoekje wijskot en voor het dailjacht hellen. Het is hier een bier maken. Dat vinden we beter, want dan kunnen mensen eerlijk van haar aard uitkomen. Dan hoeft het allemaal net meer in het geniep te gebeuren, hoeven mensen haar zelfs net te verloochenen. En dat is echt een goeie zaak, vind ik. Maar het zichtbaar in een biermaatje van seksualiteit had in West-Europa echt een nadeel. Toch daarvoor uit te komen dat we een hetero, bi, homo of wat voor seks ik maar doggen, binnen we nou een hetero of een homo. Uw seksueel gedrag is dus verloren van een handeling naar een identificering. Snap je dat nog? Dat maakt het een heel groot verschil. Ik doch het net alleen nog, ik ben het nou ook. Homoseksualiteit is zichtbaar worden en daarmee dus een identiteit worden.
En het gevolg daarvan is dat de mensen een onderscheid maken tussen homo's en hetero's. Een onderscheid dat er in de orentieren en orenculturen vaak net wie. Dat onderscheid in zichtbare hakjes had als nadeel dat het volle lastig geworden is om er stiekem van het ene naar het orenhakje te sloepen. Een heel soort mensen willen dat ik net meer. Ze binnen in die hakjes begon te ljoen. Dus ze bepalen voor haarzelfs dat ze hetero binnen of homo of wat anders en bloeien dan in dat hokje zitten. Ze gedragen haar naar haar identiteit. Ben je er nog bij? Bestand in map private space van Max tweede pad. Nevens mij is het eens een groot misverstand tussen het Westen en de moslims. Wij in het Westen denken dat we volle homo-vriendelijker binnen, maar toch homoseksualiteit zo zichtbaar te maken en een eigen hokje te jaan, roepen we juist meer weerstaan op van mensen uit een cultuur die dat onderscheid tussen homo's en hetero's nooit zo makken had. Ik wil net in zo'n hokje opzetten zitten. De natuur had toch echt geen hokjes? PWS-map op laptop van Max. Bij een heel soort bistensoorten komt homoseks voor. Gewoon zitten ze bij 400 soorten, oren denken zelfs wel 1500 soorten. En dat is bij alle verschillende typen bisten. Vogels, reptielen, grutten en lietse bisten, giraffen zelfs. Skiep, kei, de albatros. En apen, maar dat wist ik al. Bij gewoon apensoorten maar alleen nog de baas van de groep seks hebben met de wiefkes. Alle orenmansje apen doen het dan maar elkaar. Dat doen de vrouwtje apen trouwens ek, want het wachten op de beurt van die ene baas die het al die wiefkes bedel had, wordt ze vanzelfs viesten te lang. Anders binnen de meesten van die besten dus gewoon hartstikke bi. Filmpje op de iPhone van Max. Max is maar jarig voor de basisscholen in het Warpdel. De scholen dat beiden vroeger op zitten hebben. Het is er leeg en stil. Misschien is het weekend of vakantie. Zo lang is nog net lien voor die, dude. 3 hier. En voor die? Goed 24 hier, denk ik. Hier Jim als seksuele valjachting op de basis? Haha, nee, boekenbaaske, tuurlijk net. Dr. Corrie hien wij nog nooit van jeet. En les hoe seks? Nee, ik kan mij dat net herinneren. Jim wel? Zeker wel. Van Dr. Corrie vanzelfs. En van juf Alice. Die hien wij in groep 8. Zij vertelde best wel een soort, maar wel een van die brave dingen, zeg maar. Hien je mek alleen nog maar juffen op squallen? Wij hien Master Zuidersma. In groep 7 en in 8 nog eventjes. Een lul wie dat. Oh ja? Wie is streng? Het wie gewoon een lul. Hij mocht mij net. Hoe zo net? Weet ik net. Gewoon. Ze rennen verder het squalplein op, ont voor de ruten van een klaslokaal daar. Je ziet nu maar juf Alice, in het nijboostikje. Ja, dat hien wij nog net. Wij zitten aan de andere kant. Mijn Master Zuidersma. Ja? En dat wie net leuk dus. Nee. Goed verhaal, man. Ach, is wie die hele basisschool ellende. Dus het lag net alleen nog aan die Zuidersma. En daarna bist naar het VMBO te gaan. Dat wie er doen al net. Ik heb altijd een tocht dat ik wil op de HAVO te landen komen zoeken, maar het waard LBO. Wat is dat? Lager beroepsonderwijs. Koest het goed leren? Jawel, want Master Zuidersma het van mij verpesten. Jee, wat die wel net aan? De man had mijn hele squalcarrière om shit geholpen. Wat? Maar hoe dan? Zou ik toch, hij hier gewoon een hekel om mij. Ja, poep, zo werkt het toch net bij een leraar? Nou, bij deze wol. Jarig draait hem voort. Dit duidelijk vernemen dat er het er net toe hebben. Het bloot even stil. Na een skofke rennen ze over het plein waarom in de richting van de streten. Neem Jim de leraren door ek al bij de voornamen? Wij zijn altijd gewoon juf Alice. Nee, bij u wie het Master Zuidersma. Nooit Master Goffen. Nee, misschien konden wij hem net eens bij de voornamen. Hoe wist u die eens? Hakrasjet, denk ik. Van waar? De man is al lang voort. Weet ik net, misschien is hij de man of zo.
Doet ik in groep 8 zie het, is er in een ophouden. Net als mij mijn pensioen. Maar dat wie voor mij al te let. Nooit wat zien kwam? Nooit. En ik hoeg hem ook net wat te zien. Nou ja, hij zal nou wel stok oud wezen. Misschien is er al wat dingen. Ze is doch die kamer er eens uit. Ik word er zenuwachtig van. Kom, we gaan naar Hoesta. De camera gaat uit. PDF van uittypt interview met Goffer Zuidersma. Nee, die heb ik niet meer. Een soort leraren bewaren haar klassenfoto's wel, maar ik ben blij dat ik dat net in heb. Daar zoek ze nou grif bij me en zo'n al die herinneringen weer boppen komen. En er zitten ontinkens tussen dat ik echt net op zit te wachten. Zeker in het laatst. Maar waarom vregen ze dat eens? Dat had anders niks met een scriptje te maken of die essay. Hoe neemt dat ik alweer? Een profielwerkstuk. Nee, dat hoeft zo net te weten. Dat binnen van die zaken... wat is het trouwens koud hier, hè? Dat komt omdat de hunne wien precies op een ruiten stiert. Dan is het hier haast net warm te krijgen. Oh, nou ja, misschien komt het wel omdat ik de hele dag stil zit. Wees maar blij, Max, dat je nog zo'n zonne en sterke jongeling bent. Ik kreeg het trouwens van de week een bericht om mijn heup. In kwarten ging dan eindelijk zijn nijen krijgen. Nog even, jongen, dan stuiter ik je weer als een tijgertje terug de kamer. Ja, diezelfde dat ik mij nou met een eerste tawie, Ronald. Hij is onder eind aan mijn liefde bleun. Ik heb nog flink wat jaren met hem in een huis wennen. Ergens in de jaren 80 was ik dat wel aan. Ik had een baan in de stad, dus wie de sociale controle wat minder. En de strijd voor acceptatie van homo's die we in de jaren 60 en 70 vierden, die uiteindelijk toch wel opleveren dat het allemaal wat makkelijker waard voor ons. Op dat week vanzelfs de jongste net meer. De 50 al voorbij. Dus ik woe mij ook wel resettelen. Mooi mijn leven vaste partner in één huis. Lekker degelijk. En Ronald wie de liefste man van de wereld. Echt. Soms kink nog wel jank als ik aan hem denk. Zo volle warmte streamt er dan nog terug mij heen. Al wie jonger als ik weer. Dus ik ga altijd toch dat ik jeder deer ging zoals hij. Maar zo rent het net altijd, Max. Jonge mensen gingen soms jeder deer als oude. Dat is een van de allerslimste dingen. Ik hoop je dat nooit mooi hoest te maken. Ja, we waren heel gelukkig met elkaar, hoor. Maar toen kwam die rotziekte opzetten. Ik herinner mij nog de eerste keer dat ik ervan jerde. Dat we niet eens bij het COC, maar op een of andere bijeenkomst van leraren. Een onderwijsprofessor hier naar een congres in Amerika te west en daar hier voor het eerst jaart over AIDS. En ik word net leeuwen. Dacht echt dat er mij alleen maar bang praten woe. Maar stadig gewoon die blikken dat AIDS ook in ons land slachtoffers maken. Eerst hadden we wat geruchten, toen was het zijn dat er samen in een volle meer homo's die ziek waren. En het worden net lang, toen maken we het mooi bij ons eigen vrienden. Jongen, het wie verschrikkelijk. Wat zeggen die man eruit? Vlekken in het gezicht, zo meger als een latte en binnen de kwartste keren weer ze voort. Wai, die. Elke niet wat spook benauwd. Maar ik wie net alleen nog bang, ik wie echt teleurgesteld. Of leuk zelfs. Nou hier we het eindelijk vier dat homoseksualiteit in ons land een beetje uit het verdomhoekje waar ik aan weer. En dan dit. In een wie er een homoziekte werd toch de mensen weer bang voor ons waren. En wij westjong waren als een bedreiging van de oren. Het wie om gek van te worden. Sjost wel, zijn de doemnies en een soort orenmeesken. Troch die losbannigheid van haar rochtje de homo's een slagveld aan. Al werden bewijs dat homoseksualiteit net doogt. En voor uzelfs, al die vrijheden dat we zo vervochten hebben. Dat we ervoor uitkomen koen, dat we iepelijk feesten gaan koen, dat we met elkaar vrijden. Het sloeg in een om in angst, in paniek soms. Nou, een skoft haar Ronald en ik elkaar ek beloven matten dat we geen seks meer gaan zoen met orenman. Het wie te gevaarlijk worden.
AIDS wordt veroorzaakt door het HIV-virus en dat verspreidt hem via slijm of bloed of sperma. Seks zonder condoom wie dus levensgevaarlijk worden. Ja, zo is dat. Maar het allerslimste wie van zelfs het grote aantal slachtoffers. Duizenden man waren ziek en heel soort gingen de deel. Er wie een jaren 80 has geen homo meer die het net een of meer vreun verlen hier. Ik in ons vermidden wie er aardig wat omvallen. Ronald en ik konden haast alle weken wel naar een begrafenis staan. Op een bepaald stuit, ik denk in 1990, wie er zoveel ouders op school die vragen begon te stellen om mij. Ze zien vanzelfs al lang ja dat ik homo was. En er gingen alle indianenverhalen over besmettingsgevaar. Een druppel bloed bij het knutselen in de klas of bij gymnastiek. Alle zeggen ze in gedachten haar schattige bandjes al in het ziekenhuis lezen. En ik kon me er net rjochtje in verdedigen. Ik liet mij geregeld testen en hield dit wie de uitkomst dat ik aldergelokst geen HIV hier, dus ik geen AIDS. En dat vertelde ik aan de directeur, om hem maar gerust te stellen. Maar die heiten en memmen. Er is geen hysterische volk als bezwarige heiten en mem. De veiligheid van uw baan giet boven alles. En dat soort van kreten. Nou ja, van de directeur hoogde ik net voort. Maar toen ik tegen hem zei dat het mij goed liep om op een orenskwalle aan het werk te gaan. Een skwalle die het net in mijn eigen wemplak stie en dat de mensen mijn privéleven dus net koen. Toen zeg ik ons in reactie wel dat er opluchten wie dat ik voortkie. En zo heb ik solliciteren en kwam ik bij hem in het dorp te wonen. September 1990. Het begin van nog volle meer ellende. Ja, nou, dat weet ik net. Voor die profielwerkstuk hast er neer om als ik jou dat vertel. Het is een persoonlijk verhaal. En dan woest toch weten hoe het vroeger mijn homoseksualiteit ziet in uw land. Nou, dat had ik hij nou verteld. En vanaf de tweede helft jaren 90 ging de AIDS-epidemie stadig gewoon voorbij. En kwamen de medicijn werd toch er in ons land volle minder slachtoffers vonden. En zo'n tiet, nou ja, stadig gewoon wat het weer beter. We mochten zelfs trouwen. Dus toen dachten we dat de strijd wel haast klaar was, maar nog altijd binnen er wel problemen. Op schoolplein is homo nog altijd een skelwoord. Maar we hadden moed. Nou ja, ik denk eens dat ik het minste zou wel verteld ha. Neemst u dat laatste stuk chocola? Ik zit er al tijden naar te zien, maar een goeie gast hebben waar het laatste voor zijn vriend. Is het net? Wat zoist? Max Harkres. Die tijd bij Jim ons squallen, dat waren mijn dreigste jaren. In alle opzichten. Nou ja, het eerste jaar ging nog vol. Maar het is een pijnlijke kwestie. En het gaat om mensen. Misschien kerst ze wel. En ook wennestrommers. Ik word er trouwens zelfs ik triest van. En dat vind ik net leuk. Ik vond het zo gezellig als bij mij op een visite kwamst. En nou, kist mij net interviewen leukere zaken? Nou, haal je dan dat apparaatje maar van tafel, want dan binnen we wel klaar. En als er dat laatste stik net gauw op is, dan doe ik het. Kladbriefke. AIDS. Zond het begin circa 1980 haast 35,4 miljoen deerden over de hele wereld. In 2000 in de wereld 940.000 deerden, 36,9 miljoen mensen hebben HIV. In 2016 in Nederland 40 deerden, 22.900 mensen hebben HIV. Maar medicine is AIDS nou goed te bestrijden, maar de helft van alle AIDS-patiënten op een wereld kan net om medicine komen. www.aidsfonds.nl. Brief van Max en Sylvia. Net verstuurde brief nummer 29. Lieve Sylvia, wist je wat er met je huid gebeurd is in groep 8? Had de dijde wel eens wat over verteld? Had dat er misschien wat met te maken dat je die huid net leuk vindt en ze wat alleen nog maar bij je mem bist? Ik zou dat graag vragen willen, maar omdat wij haast net met elkaar praten, slag het dat net. Montjoen heb ik al praat met Wendy.
Ja, dat klasgenootje van us. Dat leuke famke dat naast mij achterin zit bij Nederlandsk. Ze wennen het in de stad. Ik had haar vragen of ze met mij een pizza eten wil bij Stasera. Wil ze wel. Oei, zin in. Ik doe mijn best om net te vol meer ontdij te tinken. En nevens mij hast dat wel in de gaten, want toen sjochts nou ik hield dit minder vaak naar mij om. Dat vind ik prima, maar dat ze nou alle keer een voet naar de les Marcel op ziek is, vind ik net leuk. Vies hem echt leuk of girls gewoon op hem? Dat zoek me jou eens goed voorstellen kunnen, want ik vind hem echt een hunk. Wist wat we dwaan kunnen? Do versiers Marcel en ik versier Wendy. Dan kan ik die vertellen hoe het met famkes is. En Do is mij zeggen hoe het is met een jongen. Zo kunnen we het meeste van elkaar opstekken. Wat is het trouwens spietig dat ze net met Else praat. Zij weet zo volle. En ze praat het de meest normaal oer. Net liek als orenmem. Naast Else ken ik geen ien die het zo gewoon hoe seks praten kan. Dat vind ik belachelijk. Ik bezond een paar weken wat on het uitziekjen en vreedjen en ik ga nou al volle mee ondutsen als in al die jaren ervan. Maar als het zelfs net ziek is, krijgt niks die jaren. Gewoon omdat er nooit iemand uit hemzelf wat hoe zaait. Te wees net wat er echt denkt of vindt. Zelfs je hem huid net. Eén keer had er wat om mij opbiechten dat echt shocking is. Maar daar is hij zo van schrokken dat er de daarna nooit meer op weerom kwam is. Wiels er weer dat ik... Nee, dat zie ik net. Hij moet hij zelfs maar vertellen wat het dien had. Ik wil net achter zijn reg om oer hem praten. En dan heel dan net zijn mijn beste vriendin. Want dat best er nog altijd vanzelfs. Ik wacht je op de dag dat we weer als echte vriend maken om gaan kennen. Max. Brief van Max om Sylvia. Net verstuurde brief nummer 30. Sylvia, dat zo dat dwaankoest. Hoe kregen ze het in de kop? En vooral hoe hast het die moel uitkregen? Wat een gore, smarge tyfusstreek. Bestand in map private space van Max. Sylvia had mij naaid. Nee, we hadden geen seks aan, ze had mij te pakken aan. En net een lietsbietje. Ik ben poer. Justus Joen zoek de stad in mijn Wendy. Ik hier de zin in, want Wendy is leuk. En net alleen nog leuk, ze is echt geil. Nou ja, dat denk ik de meesten, want ze gedraagt ze haar. Een soort jongens zitten achter haar on, omdat die denken dat ze geil is. Maar ik net. Ik kan echt met haar luidje en praten. En dat vindt ze leuk. Dus doet ik haar vragen om aan te praten hoe ze dat wil. En ik vernam aan alles dat ze er echt zin in hier. We hielden in heel vaak contact. Bij de meeste vakken zitten we in dezelfde klasse. En ze hier mij al een paar keer berichtjes appt. Tof. Ze hier het zelfs aan orenfamkes verteld. Ik aan Sylvia. Onze vreten meidje bij mij zitten kwam in de kantine. Om aan te zezen. Haar mem wie jeetje zei ze, maar dat wie vanzelfs een kutsmoes. Want het hier ze volle jeder ek alweer te kennen. En dan hielden we gewoon over de dag al praat. Maar toen zei ze dat ik misschien beter een pizza eten kan met Marcel. Ik vreeg haar waarom. Dat wou ze eerst net zezen, maar na een skofke moest ze aan dat ze jet hiet dat ik gay ben. Dat kan maar eentje nog zijn ha. Ik had Wendy antwoorden dat ik net homo ben. Toen moest ik van haar zwaren dat ik straight ben. Ja, dat kon ik vanzelfs ook net. Ik had bezocht dat haar uit te lezen, maar ze hier de zak geen zin meer in, zei ze. Eens woest ze alleen nog maar weten of ik interesse hier in jongens. En toen ik dat net ontkennen kon, had ze het gesprek voort afbrutsen. Dan bestond mijn type net, zei ze. Ik val op echte jongens. Het is om knettergek van te worden. Echte jongens. Ben ik net een echte jongen? Is het net correct stoer om avonturen om te gaan en grenzen op te zieken? Om dingen te dwaan die eens net doorst en wist net van wist hoe ze aanrennen? Waar binnen je nou de poesies? Een jongen liek als ik of jongens die alleen nog maar de easy way achter famkes onderdoren? Van de middag heb ik Sylvia thuis opzocht. Bij haar mem. Daar wie ze. Ik wie nog altijd hartstikke leuk en heb ik echt malle dingetjes in haar zijn. Dat ze fucked up homofoob is, dat ze achterbaks is en dat ze een saaie bargetrut is. Ze schrok van mijn uitbarsting, maar zei dat ik er niks van begreep. En dat snap ik dan weer net. Zij is de jongen die het net begreept.
Toen begon ze te goen en jammer dat ik haar in de steek lieten ha. Toch niet gewoon normaal te doen, zei ze. Ik had wel zijn dat ik het gewoon normaal vind om oorlog voor iepen te staan, maar zij vindt dat dat net goed is. Daar komt ellende van en ik kan het weten, snikte ze. Ik vond het sneu dat ze zo goelde en haar even stevig beetholden. Maar het ging net noffelijk. Kladbriefke. Note to self. Marcel komt net op die al. Zelfs zelfs de eerste stap zetten matten. Filmpje op de iPhone van Max. Max zit op zijn bed op zijn eigen kamer. Een paar minuten lang gebeurt er niks. Dan wordt er op het doorklappen. Elze komt binnen. Blijkbaar verwachtte Max haar, want waarom zo oors de camera rennen. Op dat had hij de camera zat de Sjen wat onopvallend opsteld op zijn bureau, achter een paar boeken die we aan de zijkant van het beeld nog sjoggen. Hoi, daar ben ik al. Jup. Elze sjocht om haar hinnen. Max zei niks. Elze gaat zitten op de bureaustoel. Ik wil even del komen om die te zezen. Jarig en ik in een skoftje uit de koor. Eerlijk? Waarom? Er binnen wat dingen gebeurd de laatste tijd. Like what? Nou ja, gewoon wat lietse ruzietjes. Nou, van lietse ruzies kies net uit de koor. Nee, dat is ik zo. Oké, een grutte ruzie dan. Had Sylvie er maar te maken? Nee, net direct. Het is gewoon wat tussen Jarig en mij. Oké. Maar, do hast er wel maar te maken. Huh? Ik hè? Maar ik had toch niks dien? Jarig had hij laatst wat verteld. Master Zuidersma. Nee, wat oors. Dat er wel eens wat mijn man aan had. Oh, dat. Dat hier net waar matten. Net? Ik dacht juist dat sto altijd voest, dat het alles uitproberen. Nee, ik bedoel, hij hier net om die vertellen matten. Waarom net? Ik vind dat hij die net mooi slepen mat in zijn eigen struggles. Wat voor struggles? Ik meen dat er bliert wie dat hij nou dat soort dingen, dat is nou correct waar het om gaat. Wat bedoelst? Hij had het hier en dan net mijn man dien. Dat zei het er alleen nog maar. Hè? Nou ja, dat is een beetje het punt. Dat is waar het us ruzie over gaat, zeg maar. Sorry, ik begreep het net. Jarig neemt mij weer aan dat ik hem te volle push om dingen te dwaan die er eens net doet. En ja, ik vind dat hij zijn vrouw het gruttermaatje mat. Ook als het om seksualiteit gaat. Ik vind dat er vierste bekrompen is. Zeker als het om orenvormen gaat als die tussen man en vrouw. Dat wil ik hem voorhouden. Ik vind dat er niet mis mee is als een man het dus maar een man docht of een vrouw maar een vrouw. En ik heb hem verteld om mijn eigen ondervindingen. Ik zag het probleem nog net. Dat vond ik toch mooi? Ik denk dat er daar wat bang van worden is. Bang dat hij net mij opkoe. Hij woe krekt zo wijs als ik, maar dat koe net. Hij dwast net hoe die drompel heen. Daarom had er maar een verhaal betocht hoe dat hij ek moertingen hier mijn oren maaien. Eens krekt als vroeger misschien. Hoe bedoelst? Hij woe erbij jaren, bij die dus. Krekt als vroeger bij de stoere jongens. Maar hij wie zelfs net stoer genoeg en daarom zet er maar een grote moele op. Max, jongen. Doe zoest een goeie psycholoog willen kennen. Doe snapt het hier en al. Het is precies hetzelfde patroon. Als dat ik zien hem zijn. Ik hield zijn leugen eerst net terug. Hij vertelde mij alle details. En ik vond dat mooi, dus doe kon hij heel en dal net meer waarom. En daarom had er het ook aan die verteld, denk ik. Hij hoopte dat stootje mij zees zoest, wat dat zo'n extra bewijs wijze dat het ik echt gebeurd wie. Maar doet ik van de wieken wat terugvregen, kwam ik er al gauw achter dat het hier dan net weer wijze koe. Hij zei dat er bij een man was hier op een bepaalde joen, maar later jerde ik dat er doe gewoon in de voetbalkantine zitten hier. En ze bleken de meer zaken net te klappen. Toen heb ik hem daarmee confronteren en joeg dat er het allemaal betocht hier. Poeh, maar ik weet net, wat wist net?
Nou is dat eens zo slim. Hij had de weer net verteld omdat er bang voor die wie. En omdat dat vroeger ik al zei, daar has gelijk in. Dat joeg ik daar en hij begon ek voort weer om Master Zuidersma. Wat zou je dan nu hem? Dat is het probleem. Dat zit zat jip. Hij wil mij nog altijd net vertellen wat er nou precies gebeurd is. Ik beziek je er al heel lang achter te komen, maar weet het nog altijd net correct. Hij had ruzie maar die Zuidersma kregen en het had een maatje maar die man zijn aard. Op de een of andere wijze had Jarig er geweldig last van han. Maar meer als dat weet ik eens ek net. Nee, ik ek net. Zuidersma had mij er neer toe verteld en Jarig ek net. Maar Doop is de enigste op een vrouw die met beide praat. Als er één is die dit ophelderen kan, bestou het. Ja, poep. Lekker is dat. Dus dat wie voor de reden om mij naar Zuidersma te sturen? Else komt toe Rijn. Ze loekt onder schouders. Ik dacht echt dat hij daar een soort vertellenkoers zien leven als homoseksueel. Maar wat lost het op als ik erachter kom wat hij me Jarig mee maken had? Dan begreep ik misschien waarom het Jarig er zo'n moeite mee had. Dan kan ik hem helpen. Ik dacht dat ik hem hielp door hem te stimuleren, maar dat had dus correct verkeerd uitpakt. Maar hoe slim is het nou dat hij een keer liegt? Het gaat erom dat je elkaar vertrouwen kan, Max. Als hij net eerlijk tegen mij is, wordt het lastig om elkaar nog helemaal te vertrouwen. En zonder vertrouwen wil ik net een relatie hebben. Als het er wel eens met Sylvia over gaan. Nee, zonder Jarig en ik bij elkaar wenje, had Sylvia haar van hem aangekeerd. Max giet eksteen. Weet ik. Nou, ik zal Sjen. Soest dus er allemachtig mij helpen, Max. Bist een pop. Else joot Max een tuut. Hij liet er wat van te schrikken, zei het niet meer en liet haar uit. Daar rent er naar zijn bureau en zet de camera uit. Bestand die map Private Space van Max. Juster heb ik bij Sylvia West om sorry te zeggen voor mijn uitbarsting van vorige weken. Ik ben blij dat ik dat dien ha, want waar we hier lang praat. Ik heb haar op de man al, vragen wat er onderhaan is met haar. We troffen wij net meer gewoon als vrienden met elkaar omgingen kennen. Sylvia had mij uitgelegd dat ze haar net meer veilig viel bij mij. Ze zei dat ze altijd precies wist wat ze om mij hier en daar nou net meer op rekenen kan. Omdat ik nou aan het zweven ben, zei ze. Een paar Madeline hier ze nog in de holle dat ze verkering met mij woe. Ze dacht dat ze verliefd op mij wie, hoewel ze er net helemaal wist van wie, omdat we elkaar zo lang kennen zelfs. Maar dat joeg haar een veilig gevoel dat ze dat restig met mij uitvinden kon. En daarom vindt ze het net leuk dat ik met Jarig en Els omgaan. Ze meent dat die een verkeerde invloed op mij hebben. Ze zei dat ze bij haar huid zien had hoe het man in een verhoor kennen. Haar huid weer altijd betrouwbaar en stabiel. Maar zonder bij Else is, weet ze net meer wat ze aan hem had. Jarig wie altijd duidelijk in wat wol en net oké wie. En nou denkt hij er in een heel oorzoer. En daardoor begint Sylvia aan alles te twijfelen en dat viel voor haar onveilig. En dat maakt het dat ze haar bij mij ook onveilig viel. Ze weet net meer wat ik vind. Dat weet ik zelfs trouwens ook net. En daar wordt ze bang van. Nevens mij weet Sylvia nog net dat Else en Jarig uit elkaar binnen. Ik was het haar ook net te vertellen. Jarig heb ik trouwens al dagen net met Sjoen. In zijn atelier is het stil en in de huis is alleen nog Else. PDF van uittypt interview met Goffe Zuidersma. Ah, ja, daar ben ik al bang voor. Dat ik er net meer onderuit komen kon. Doe bist een onhouder, dat heb ik al lang gezien. Een troszetter. Daar houd ik van. Dus ik wist dat die vraag komen zou en ik had er ook al hoe nooit dacht. Goed, ik zal het even vertellen. Ik al begreep ik net jocht was door de onhakkinst. Maar als je denkt dat het weten mast, dan kist het krijgen. Op 1 september 1990 begon ik bij Jemmel squallen. Groep 7 en 8. Het wie een leuke squallen, noffelijke sfeer, goeie collega's, fijne band. Ben in dwarpen binnen gemoedelijker als in de stad. Ze skikken haar makkelijker, hadden rekken met elkaar. Ik hield nog nooit zo rustig aan, alles rond heerlijk. En onder een van elke dag stapte ik in de auto en ging op huis om.
Een hoes dit Ronald op mij wachtte. En dat Safie van squallen afstie dat geen een wist wat ik privé die en wie. Ideaal wie het. Ik wie 60 hier. Hoogde nog maar een paar hier te werken en toch dat ik zo heerlijk ontspannen mijn pensioen helje zo. En dan te geren maar Ronald geniertje van de vrije tijd. Reizenmaatje. Net ben nooit meer de eerste tas bieden genoeg, maar er binnen nog genoeg oren mooie plakken op een raad. Onder een van die winter begon Ronald te wassen. Binnen kiel, koorts, zwitten. Dat voelde u zijn eerst kwalijk op, want in die tijd van het jaar wordt haast elk verkouden en leierig. Maar het werd slimmer en slimmer. Hij kreeg diarree en plakken op een hoed, toen begon we zwargen te matchen. Hiondal doet Ronald opbiechten dat hij toch, nog wel eens naast de pot pissen hier, zeg maar. En één keer hier zelfs onbeschermde seks had met een man die er verder eens net koe. En dat is, denken we, dat ken haast net als, dat is hem fataal worden. In april gingen we toch naar de dokter ta en al gauw hingen we de diagnose binnen dat we sanskrik verhingen. HIV. Vanzelfs liet ik mij weer testen, maar al de gelokst hier ik het net. Likwijls die ene bij Ronald. Hij kreeg alle medicijn, complete cocktails, maar de tijd dat we in ons land de ziekte goed bestrijden konden, wie nog net onbrutsen. Een paar maanden lang liep het wel knap te gaan. Hij was net volle zieker. Die simmers hebben nog een mooie periode gehad. Ik hier 8 weken vakantie, we hebben net voor het west, maar heerlijk ontspannen thuis in de tuin zitten te genieten. Dat wie de laatste mooie simmer. Het squallier begon weer en ik kreeg een nieuwe kloft band in groep zoon. Die brachten een oren sfeer in de klasse. Er zitten een paar van de jongens tussen, kwart voor de kop en grof in de bek. Er was een soort strijd in die groep, een strijd om de macht. 2 jongens vochten eens om de leidersrol en de oren woen erbij heren. Zij dienen bot haar best om zo stoer mogelijk te doen. Famkes waren minmaken, er werd pest en verbaal geweld broekt. Gewoon waar ik dat wel onkin, het wie net voor de eerst. Ik hier al een hele carrière als squaalmaster achter de rug, dus hier echt wel wat ondervinding met lietse etterbakken. Maar dat hier, die jesmes giet in een hut achteruit met Ronald. Zijn afwassysteem wie zo ontaast dat er van de ene kwaal in de oren roegelen. Een longontsteking kwam hem kwalijk hinnen. Hij voelde alle weken wel een kilo af. Hij werd zwakker en zwakker. Dus dat gesoorde mieter van die band koe ik net goed doen. Ik vond ze stom, dom en onnozel. Het slag mij net om serieus te zien naar haar gedrag en de achtergrond daarvan. Ik liet het ook maar wat gebeuren. Een enkele keer zag ik er wat van. Maar meestal hiek de energie net om maar zijn discussie te gaan. Al mijn aandacht ging naar Ronald ta. De hele dag wie ik in gedachten bij hem. En jongens in de auto naar huis sta hiek de tren in de egen. Samen grutsen hiek met hem. Die rot baan uit je dwarp kon me dan niet miskelen. Zo ben ik dat squalier terug waar rakselen. Maar een minder sfeer in de klas en een huis vol verdriet en lijn. Door het winterwaard ging je thuis net langer en moest Ronald opname worden in een hospice. Dat joeg thuis wat rest. Maar nou moest ik weten hoe vaak op een deel rieden naar dat huis in Utrecht. Een paar maanden had dat nog worden. Ronald ging stikken, ik was dierwurig. We bezochten de moeder in te houden, zijn leven dingetje in een koor, maar Ronald en ik wisten beide wel. Op 20 april 1992 is hij stoorn. Beerske man die. Krijgt er niet nadat er ziek werden weer. En precies op de dag dat heel Nederland naar een concert op tv ziet te zien om Freddie Mercury te betinken. De jongen van Queen, die het ex-stoorn wie on AIDS. Het deed toch wie elke niet onder de indruk van de ernst van de ziekte. En ik drukte die jongens helemaal alleenig in de kamer van het hospice voor het laatste egen van mijn vriend dicht. Dus dat. Ja. Die ene mijn jongen. Maar 51 hier. En die gingen zo volle, hè. Alle gelieken slim, maar als het om je eigen partner gaat, je grutte leefde. Ach. Nee, daar ben je wisten van niks. Mijn collega's en de directeur wel, maar die hiek me aanpraat dat we het net onder leerlingen vertellen zoen en ik net onder ouders. En dat doe ik zelfs, omdat ik van mijn vorige squallen wist hoe lastig het voor ouders is.
Ze wisten net eens dat ik mijn man wenne. Een paar dagen had ik vrij gehad, maar de week daarna stiek weer voor de klasse. Als wie dat niet gebeurt. De band hielden het in alle groep Freddie Mercury en AIDS. Soms lieken ze het heel slim te vinden, maar lieke vaak kwamen de verschworens discriminerende rotopmerkingen uit. Vooral bij de jongens uit groep Zoon. Dom stoer praat, ze hut mogelijk razen om alleenig maar jaren te litten dat ze zelfs wolf aan de goede kant wien. Ze rapen het vaak vlak achter me recht, dus de zullen grifgeruchten west hou mij. Dat wie is nou en dan walgelijk. Maar ik zei niks. Ik ging gewoon verder met mijn werk. In stilte goelde ik soms, maar geen had wat om mij vernaam. Dat wie mijn ere tenaai. Eerlijk zijn weet ik net correct hoe ik die tier terugkwam ben. Ik had er haast geen herinneringen meer om. Best mogelijk dat ik toen net bepaald een leuke master wie. Dat kon mij trouwens net zo volle schelen, want ik vond die band echt net bepaald leuk. Van groep Zoon dan, hè. Die simmervakantie wie vreselijk. De stilte in een hoes, alle herinneringen om die vorige laatste mooie simmer kwamen weer naar boven. En ik wie skinny nooit. Het hier alle safvolle energie kostte en ik hier een uur lang op mijn tjen rond zonder dat oren gent te litten. Dus toen ik het na je squallie begon, wie ik er eens nog lang net kleer voor om weer voor de klasse te staan. Ik wist echt dat ik een dreigje krijgen zou, omdat die rotzakjes nou in groep 8 kwamen. Er wie maar één manier om dat om te kennen en om die rotopmerking de kop in te drukken en dat wie toch even kaarten spelen. Ik wil mij net langer verstapje, maar vertellen hoe ik mij voelde en waarom. Dat zou mij verrommen, maar vooral hoop ik de mij de band de eigen te iepen. Haar een inschijn te litten hoe zeer het waan kan als je net nadenkt over wat je zei. Ik wou ze zien litten hoe dom haar een gerop en geraas wie en hoe volle belangrijker het is om begrip voor elkaar te krijgen en naar elkaar te harken. Echt te hebben voor een oorzie mooie en vervelende dingen. Ik wou op dat zien litten dat de vrouw uit meer mensen bestier als al die macho-hetero's in dat kutwarp. Sorry voor dat. Dus ik hier een les betocht hoe AIDS. Ik wou de band uitlezen wat dat voor ziekte wie en wat voor gevolgen die hier voor grote groepen mensen. Niet alleen nog voor homo's, maar ook voor oren die het risico van met bloed en speeksel omgaan. Drugsverslaven, hoeren, maar denk ik aan dokters, ziekenhuispersoneel en zo. En nadat ik ze in en over verteld hoe de ziekte in het algemeen, zoek ze in alle rest om mijn persoonlijke situatie vertellen. Voor zover ze daar al geen erg in heen. Dan konden ze begrijpen waarom ik soms geen leuke master was hier. En zouden we elkaar misschien beter snappen en helpen kunnen in een rin van het komende belangrijke laatste squalier. Ja, ik wie zenuwachtig. Moet het ik net uitstellen, dus ik hier betocht om het voort op de eerste squal uit te dwaan. Direct maar de beelden bleed. Ik zou ze nog de klasse binnenkomen. Eén voor één. En van tevoren ik uitzocht hoe ze zitten moesten, daar hier goed toen uitdacht. De twee grootste etters achterin, de oren meer naar voren toe. Ze hielden de twee leiders de kans om schen te litten dat ze haar gedragen konden. Of zoek ze voort naar de twee vaste tafeltjes helje. Daar zitten nou een jongen en een famke. Die jongen wie een beetje een probleemgevalletje. Hij waard wel gauw pesten. En, nou ja, daar vregen ik wel om, soms. Altijd hemzelf zo razen omdat er bang wie dat er oors boeten de boord voel. En vaak zou hij dan krek de verkeerde dingen, zodat er weer op zijn falie kreeg van de oren. Geregeld ronde klappen op het squalplein. Dus hem woe ik verroen hebben, zo vier mogelijk bij die pestkoppen waai en dicht bij mij, zodat ik vlug ingrijpen kon als het te vier gie. En naast hem zet ik een famke dat er goed maar koe. Ik geloof dat ze echte jeugdvreun wien al van jongs af aan. Ik dacht dat dat verstandig wie, maar hij baalde er vreselijk van. Jongens woonden vanzelfs altijd naast jongens zitten en famkes naast famkes. En nou wie krijgt hij de sjaak? Hij was natuurlijk benauwd dat er nou maar dat feit pesten worden zoeken en woe dat compenseren toch een grote moele op te zetten en grove opmerkings te maken. Ik schrok ervan. Hij net toch dat het zou uitpakken zou. Dat had mijn grootste fout west, dat ik dat verkeerd inschat had. Wat zou het? Nou, ik wie van plan om geen naam te nemen, omdat sto er nog altijd wennest. En ik wil net als sto verhaal juist
Een paar van die jongens zullen er nou nog wel wenjen, dus die kerst ook wel. Trouwens, de meeste naam weet ik net meer. Maar waarom? Goed, als het dan zo belangrijk voor je is, maar beloof mij dat die naam net in die proefschrift zest. Of hoe dat ik maar, akkoord? Jarig klein. Sajetter, dat jonkje op de voorste riege. En dat famkenjonken hem wie Nienke, haar achternaam weet ik net meer. De datum wie manje 31 augustus 1992. Het tijdstip zeelen oeren als Jelwaai Alvenwest ha? Ja, jongen. Zulke belangrijke gegevens onthaast hij een libben lang. We hielden de eerste verplichtingen achter de reg. Presentielisten, vakantieverhalen, rooster terugnemen. En toen begon ik te vertellen. Oer aids, oer het drama dat hem afspeelde in de wraad. Ik kon het verhaal prachtig ophingen onder dat concert van Freddie Mercury, dat hij een zalige schoen en wie ze nog net vierten. Dat hij indruk maakt op elke heen. En nog, zeg ik, doet ik de roep begon. Alleen nog jarig zie je te kloten. Bezocht alle lollige opmerkingen te maken. Eerst oer het hege bereik van de Queensjonger, doe oer het gedrag van homo's. Het helemaal uit mijn concentratie, ik waard er kribbig van. Maar ik wil mij net inpakken laten, dus ik zette terug maar mijn verhaal. Na een paar kwarte onderbrekingen, waarin ik jarig en een paar orenjongens corrigeren moest, woe ik een even gesprek aan erbij. Dus ik luts de vergelijking met de pest in de midden en vreeg haar wat ze ervan vonden dat er nou in deze moderne tijd volle slachtoffers vonden door een epidemie. Ek al wie het nou bij een specifieke groep mensen. Even een slokje, hè. Koude koffie. Was er mij een nijn in jitten? Dankjewel. Ja, Max, het wie ons in triomfantelijke gniezen hiek het als schenk in. Doet jarig zijn vinger op stuts. Maar toch joeg ik hem de beurt. Dat ik nooit warm had. Maar ik die het wel en liet hem onder het wut. Dat rom het mooi op, zei jarig. En hij laken wierst er vol verwachting naar de oren jongens zich. Hoopjend dat die ek om zijn smarge rotkrap laatje kon. Het bleef even wat nuver stil. De oren dwarsen net reageren. Dat rom het mooi op, zei jarig nog eens. Hier maar net op de vaste riegen zitten, dan wie er niet gebeurt. Dan hiek een bestraffend tasprutsen of de klasse uitstuurt. Hier maar hij zit vlak van mij, binnen handbereik. En mijn hand wie net meer te houden. Hier ik maar 1 seconde, dan hiek mijn beheerskik in. Maar deze opmerking wie krekt in te vallen. Ik helle uit en joeg hem een stomp, recht in zijn gezicht. Net maar de vlakke hand, nee, echt maar de voest. Nooit jeder hiek een ben slaan, nog nooit, maar dit, ik kon mij net meer inhouden. Mijn voest kwam op zijn ingehalte, een gelukkig blus in Noors hiel. Maar hij kreeg een zanddreun dat er achteroerkeeper hem als zijn holle op een rane van de tafel van zijn achterborman klapte. Doubleur dubbelteert op een vleerlezen. Ik schrok mij werkelijk deer. En elke niet in de klasse. Jarig bleef een skofke stillezen. Die peer tellen tochten we alle dat er misschien... Maar toen kwamen we bij. Hij maakte wat nuivere loeren, kon net oranje komen. Dat famke naast hem, een Nienke, bezocht hem te helpen, maar kon hem ik net optillen. Toen ben ik naar hem daarom. Hij hem optild en in mijn eerms naar de lerarenkamer daar droegen. Zo is het gaan. Dat is de laatste keer dat ik jarig jongen ha. De directeur had hem op de achterbank van zijn auto en naar de dokter te rijden. Die dacht dat het gewoon een hersenschodding wie en toen had ze hem naar huis gebracht. Ja, het werk wel een hersenschodding, maar misschien wel meer. Die jongen had een flink skof van slagwest ook. Soks is net samen kleer. Ik denk dat er wel wekenlang thuis zitten had voordat er weer een squalle te koe. Maar dat heb ik al net meer meemaken. Dat doe ik al voort. Ja, wat denkst? Geen huid of mem zou het accepteren dat de master haar een bij en Sam mishandelt. Geen directeur. Dus de directeur kon het oors. Dat hiek voort wel in de gaten. Boppen dat wie ik zou stuur dat ik net eens meer werkje koe. En ik wil echt zien laten dat ik zelfs bliksem zo goed wist wat ik verkeerde in hier. Dus ik herkende voortendaallijks alle schuld en tjinne direct mijn ontslag in. Na dat ene moe aanskoft, had ze mij net meer op squallen jongen. Man,
Dit hakt erin, hè, om dit zo te vertellen. Dat is voor het eerst in jaren dat ik het weer eens... ik denk dat Hegut een peer goeie vriend en mijn zus... Ja, die weet het ook. Maar verder... Nee, jong, maar dit soort van zaken... dat je je verscham je erin je net zat te keep. Misschien... ik ben dwestroch. Als er meer van weten worst... zullen we tak om weekend nog eens praten? Brief van Max on Sylvia. Net verstuurde brief nummer 31. Lieve Sylvia, holy guacamole. Jim Hyde, die had wat vreselijks meemaken. Nou ja, en ik wat vreselijks dien. Maar nou weet ik net meer wat ik mat. Mat ik het ontbij vertellen? Of aan Else? Of aan jarig zelfs? Jim Hyde had een serieus issue. Mijn oud squalmaster. Er is wat goed misgien. En hij had er nog altijd een soort last van. Ik heb het gevoel dat dit heel belangrijk is om op te lossen. Misschien komt het dan goed tussen hem en Else. Misschien ook wel tussen hem en die. En dan uiteindelijk zelfs misschien ook wel weer tussen us. Alles is maar elkaar verboen, zo liek het. Eens is er maar één die er niks mee te maken had, en dat ben ik. Waarom had nou juist ik het dan alle oplossen? Wish me luck. Max. Kladbriefke. Een gemiddeld persoon had 13 geheimen. 5 daarvan had hij, zij, nog nooit meer in dealt. Dat binnen dus 5 keer 70 miljoen is 84 miljoen geheimen in Nederland die nog nooit uitsprutsen binnen. De meeste geheimen gaan over seksuele ervaringen of fantasieën. Als mensen geheimen hebben, moeten ze er vaak aan denken. Mensen met een soort geheimen binnen angstiger en ongelukkiger. www.sciencealert.com. Bestand in map Private Space van Max. Else wist het net. Dit hij jarig nooit aan haar verteld. Ze schrok haar rot, maar het verklaarde een heel soort, zei ze. Ze wist wel dat jarige min hier in groep 8 en dat er daarom in een naar een oren middelbare squalata moest als dat er altijd hopen hier. En Sylvia wist het ook net. Ik had haar opzocht en vaststeld om haar mem ek te vragen wat er gebeurd is, maar dat wist Sylvia net. Ze denkt dat haar mem flippen zal als dit te praat komt. Dat docht ze de laatste tijd vaker, zei Sylvia. Zond jarig bij Else is, roept ze dat jarig haar al die jaren broekt had en uiteindelijk verred had. Ze hielden elkaar voor altijd trouw beloofd, for better or for worse. En nou neukt er in maar alles en nog wat, gilt ze dan. En je kunt zeggen wat je wilt, maar daar heeft ze wel gelijk in, zei Sylvia. Ik kan sissen wat ik wil, maar ik geloof dat ik het alle gerekt net meer begreep. Else zei dat ze jarig met dit verhaal confronteren wil. Ik zei dat ik blij ben dat ik dat net hoefde te doen, maar dat ik wel benijd ben hoe het aanrent. Toen kwamen we op het idee om het stiekem op te nemen. Vond Else ook wel een strak plan, want dan keer ze altijd waarom jaren wat jarig nou correct vertelt. Maar haar telefoon had net genoeg capaciteit, dus ik had haar die van mij mooi om. De deal is dat ik het dan ook waarom share mooi. Filmpje op de iPhone van Max. De wenkamer van Else en jarig. Else zit op haar hurken voor het vensterbank. Dat ze blijkbaar de telefoon deadline had. Ze houdt haar gezicht vlak voor de camera. Fluistert. Kut! Ik dacht dat ik hem onzet hier, maar hij had niet het opnaam. Oh, het spiet mij, Max. Maar ik heb jarig niet correct het hele verhaal vallen. En hij zei dat het alle gevier is. Hij is bot van slag. Nou is er naar de wc daar, maar hij komt zo weer om. Hoop je dat die kutcamera nou wel draaien bloot. Else stapt achteruit de kamer in en giet op een bank zitten. Ze drinkt thee. Na een skofje jaren we de wc terugspelen en stapt jarig de kamer in. Hij giet zijn oer Else in een stoel zitten en neemt ek een slok thee. Pas na een hele minuut begint het te praten. Wist wat het stom is? Us heid en mem hebben het nevens mij nooit weten. Ik heb het ze nooit verteld, waarom ik die klap van Zuidersma kreeg. Maar ze zullen toch wel van oren jet, hè? Ik was het net te bekennen, natuurlijk. Ze kwamen mij deer voor wat ik zei hier. En de oren ben, ik denk dat die ex-kamte vielen, plak vervangende skamte. Elk vond het zo slim wat er gebeurd wie.
Nevens mij had geen ien het oordoord om eens huid en mem te vertellen wat voor kutopmerking als ik makke hier en waarom ik die klap kregen hier. Misschien vonden ze het ook wel mooi dat ik zo afstraft waard. Maar de directeur, dat weet ik net. Maar als die het zijn hier, dan zoen dus huid en mem dat toch wel om mij verteld ha. Dan hingen ze poer razend op mijn west. Was net leeuwen hoe bang als ik daarvoor west ha. Wekenlang kon ik net sliepen, zo benauwd wie ik dat het uitkomen zoe. En het mast een keer uitkomen, daar wie ik wist van. Ooit zou iemand vertellen wat er gebeurd wie, maar geen ien had zijn moeder jepen dien. Maar ontnota, 24 jaar later. Ja, waarom ging Max eens naar die manta? Omdat, we hielden het er een keer hoe aan. Hij zou een profielwerkstuk maatje over seksualiteit. En toen dacht ik wist dat Zuiders maar homo wie, dus ik dacht, omdat er als ze oud is, die weet er vast een soort van aan. Dus do hast hem naar Zuiders met de Stuart? Ja. Tss. En ik wist vanzelfs, nou ja, do is hij namen al een paar keer vallen litten. Ik wist dat er wat wie tussen hem. Dat geheim. Daar hier ik last van jarig. Alle keren als ik zei, dat is wat verder zijn masters. Ja, oké, nou wist het dus. Zij is het gien. En hast er nooit zezen woon dat het hij spiet? Tjen die man of tjen oren? Ik had een nachtboete dien. Een hassenschodding en een whiplash. Nachtmerries. Ik wie zo bang en ziet er samen in de magen dat ik net meer leren kon. Bedpisje, concentratieproblemen, nekklachten, pinoholle, wurgens. Pas vlak voor Christ kwam ik weer om op squallen, maar toen ik al san achter staan. In februari weer de CITO's. Die hebben compleet verneukt. Dramatische resultaten. Dus had de mem naar de nieuwe leraar ta, maar die had geen idee hoe dat nou kon. En de directeur had ook geen poot naar me uitstutsen. En toen vond elke nier dus maar gewoon dat ik een paar niveaus leger uitkwam. Dat had ik ze nooit verjanken in. Dat had een dure les west, jarig. Een verkeerde les. Of ik ben er verkeerd mee omgingen. Want de angst die ik eerst hier van ontdekking sloeg om in leelkens. Leelk dat ik afstremen moest. Leelk dat elk hem de bek dicht hield. Oké, ik hier foute dingen zijn, maar de hier zijn leraar toch wel oors op reageren kan. En hier het er zelfs ook wel naar maken. Want dat hiele ieder van weer al net aardig. Oké, maar was toen mij nou niet eens krek verteld hast, nou begreep ik waarom te sadie. Maar toen wist ik dat net. En omdat ik er maar geen in op praten kon en er maar op piekeren en bleu, waard ik gaande wel alleen nog maar lilker. Oh, wat een onrjocht, wat een valske rot homo. Al klootzekken die homo's. Ja, zo begon ik, zo dacht ik droer. Om mijzelf maar te beschermen tegen mijn eigen schuldgevoel. Ben de kwartste keren ik van mijzelf een enorme homo-hater maken. Ach jongen toch, wat vreselijk stom, maar ik begreep wel dat dat gebeuren kan. En de orenjongens uit de klasse? Die hebben mij zo'n tijd verslijnde geert. Zij gingen naar orenskwalenta, zij wel, en lieten mij vallen als een baksteen. Ik moest altijd al wrot om erbij te jaren. Ze waren blij dat ze van mij afwien, denk ik. Alleen nog Nienke. Ik weet net waarom. Het wie krekt als koe zij als enigste begrepen waarom ik ze die. Ze had mij nooit zitten litten. Wij binnen altijd vreun bleun, ik doet we van de basisschool afwien. Dus de enigste die mij altijd holpen hier wie een famke. Ik wil niks meer met jongens te maken hebben en ha mij al heel gauw aan Nienke boen. En zij woe wel. En ze wie de knapste net en heel onzeker. Krekt als ik eens. Misschien wie het dat wel. Dat we dat in elkaar herkennen. Dus ze wie blij dat ik geloof dat we 14 wien, nou of krijg 15. En ik wie anti-homo en anti-alles wat romtinkend wie. Want daar kwamen alleen nog maar ongelukken van. Dus ja. Jarig valt stil en sjocht naar Elze. Die vaagt met de handen in de egen. Dus één domme opmerking had mijn hele leven bepaald, ja. Superjong trouwd, een mooie dochter kregen. En mij zelfs wijs maken dat alles wat goed gaan bloot zolangst maar net uit die eigen grenzen heen springst. Maar ik hier net meer in de gaten dat ik die grenzen zelfs lutsen hier. Want ik een hier als 2 lien staarde gewoon om mij zelfs begon te vielen dat ik net meer gelukkig wie.
Het vliegt mij aan. De gedachte dat er niet meer verrooien kon in mijn leven. En dan komt Smijtje. Jarig komt Oranje en giet Jonk en Els op de bank zitten. Hij kroept haar aan. Diet mij van alles sjen letten wel. Maar het gie mij te hut, Elze. Ik vleeg van het ene in het oren uiterste. Ik wat jaloers op die, hoe ik zou wezen. Lid maar. Ik begreep het wel. Een minuutje is het stil. Beide drinken ze haar thee op. Het spiet mij. Echt. Mij ek. Jarig jouwt Elze een stevige tuut. Die beantwoordt ze. We weten net of de Elze de camera verjitten is, of dat ze net oranje was te komen om hem uit te zetten. Ja, dan zou Jarig het om eens action. In elk geval, de opname gaat nog 3 kwartier terug. Maar er wordt net meer praat. We zullen ook net wie het waardig vertellen wat er wordt dien wordt, maar het is maar de kleen uit, op een bank. Ze doggen de lang oer. Als het dien is, lezen ze nog een skoft haan in haan op een groen, heel te sliepen. Dan komt Jarig oranje en rent de kamer uit, in de richting van de badkamer. Als ze de deur achter hem dicht dien had, komt Elze stadig oranje. Neken stiet zijn skofke stil in de kamer. Dan zie ik het zijn kleen bij elkaar. Als het dicht bij het vensterbank is, draait ze hij niet naar de camera ta. Oh, kutjes! Hoi Max! Dan giet haar vinger naar de camera ta en drukt ze die uit. Bestand in map private space van Max. Elze had jarig Safir kregen dat er met mij maaisel naar Goffe Zuidersma ta. Ze kwam van de middag bij mij om de camera waarom te brengen. Toen vertelde ze dat. Ze zei daarbij dat ik net alle opnamen waarom zien mocht, dat ik de tweede helft oerslaan mast. Ja, poep! Maar dat snapte ze zelfs ook wel, want ze kniepte mij erbij in mijn wang. Toen ik de opname bezeeg, nadat Elze weer voort weer vanzelfs, viel ik het nog gloeien in mijn wang. En net alleen nog daar. Morgen zal ik maar jarig naar het bejaardenhuis staan om Zuidersma op te zieken. Elze had jarig verteld dat ik al heel vaak bij hem west ha en dat ik dus ek weet wat er gebeurd is. Daar baalde jarig wel van, maar wie ek blied dat het toch nog de kans kreeg om het uit te praten met zijn oud squalmaster. Ik denk dat jarig min sliept vannacht, van de zenuwen. Maar ik vind het zelfs ek skieteng. Zuidersma weet net dat ik jarig meeneem. Misschien wordt er wel poer razend op mij. Misschien krijgen de 2 man wel wegslaande ruzie. En dan heb ik het weer in. Shit, sorry. PDF van uittypt interview met Goffe Zuidersma. Wat? Dat meest. Maar hier is toch maar net beloofd dat je niet maar die namen dwaas zoest? En dan... Oké, de broek zit net in die verhaal van squallen. Maar als ik het goed begreep, dan hast het wel onwaar. En waar is Elze? Dan hast het wel eens maar ik ken haar net. Nou, dat is nogal wat. En dat jonkje, jarige, hoe oud het... Hij zal wel haast naar de 40 rennen, denk ik. Had die dat allegeer? Allemachtig, sis. Wat een sneuwe boel. En had er nooit weer... Hoe zou ze zelfs vertellen? Denk toch net dat ik... Na die tijd heb ik het nooit weer onderd om mijn gezicht in het warp te litten. En dan zoek ik nou samen... Als ik al... Ik bedoel, ik heb geen auto meer. Ik kan net meer goed rennen. Nee, dat is dan net weer. En dat toch zo samen zonder mij te vregen? Ja, snap ik. Maar hij is dus al in het gebouw hier. Oh, dat is nogal een oerval, jongen. En dan mag ik net nog een nachtje sliepen? Hij... Ja, dat is weer. Dan hier ik misschien wel nee zijn. Nou, wist wat? Het is misschien ook wel goed. Een mooie gelegenheid om... Hel je maar. Ik ren naar de gongta en hel je jarig op, die te stien had te wachten. Hij zocht bleek en zijn eigen beweging onrustig. Voorzichtig rent er van mij uit de kamer van Zuidersma in. Als het zijn oer de oudman stiert, bloot het een tel stil. Ze jou al kon net een haan. Dan zei het jarig... Goeiemiddag, master Zuidersma. Ik ben jarig klein. Zuidersma weet eerst net hierocht hoe te reageren mat en sjocht jarig wat onwisselen. Jarig klein. Jongen toch. Geen zitten.
Jarig pakt de stoel dat ik oors op zit. Ik ga een eindje verderop zitten op een rande van het bed dat in het kamerke stiert. Ik jou, jarig. Eens kan ik maar één ding beginnen te zeggen. Ik moet hij mijn verontschuldigingen maar aanbieden, jou ik. Ik bedoel, nee, ik meen het echt. Het had de grootste fout uit mijn carrière geweest. De meest fatale, maar vreselijke gevolgen voor die. Jarig knikt en vertelt dat er na de klap lang thuis zitten had, maar klachten en angsten, en dat het squalje via de striem in verroen is. Hij zei ook dat er toch lange tijd een soort leelkes en haat in hem haan had, dat er nou geweldig spiet van had. Dan jouwt het dat er hem 25 jaar lang rotvield had door de opmerking die te maken had. Dat dacht mij goed, jarig, dat is dat zoist. Toen zie je het feitelijk misschien ook wel gewoon in een verkeerde groep, maar jongens om daarheen des net zien opkoest. Dan dachten mensen nuivere dingen en sisje worden wat verkeerds. Dit hier nooit gebeurt als to wat eerlijker naar diezelfde west hier en als ik wat eerlijker naar Jimta west hier. Omdat ik een heel jaar lang net eerlijk wie, hebben wij in de klas een gezwel groeien litten dat daar een uitbarsting kwam tussen die en mij. Ik mag het net omrekenen. Zie jou elkaar de haan, dan vreeg het jarig waarom het geen ien op squallen er naar oren in hoe praat had. Is dat weer? Had geen ien wat zijn? Oh, dat had ik nooit dacht. Wel, dat had een tastzing geweest van de directeur. Ik weet dat hij het in de dokter zijn had dat sto achteroer vallen wie is toch te wippen op een stoel. En dat zullen na jaren en dan ik wel maar de klasse bepraat ha. Dat het verhaal worden zo dat ze aan elk niet vertellen zoen. Hij zulde er wel van uitgaan wijzen dat sto het net door de sezentje hem heid en mem. Zo zoen ze het wat stil hadden kunnen. Daarom wist mijn opvolger ek van neert en kon die ek net helpen met die squalresultaten. Nee, ik kan nooit weer werken. Ik wie finaal aan terug dat incident en dat hele dregen hier daarvoor. En ik werk benauwd dat dit verhaal op een volgende squalle toch een keer voor het jacht komen zoe en dat ik mij dan weer verdedigen moest. Dat kon ik net meer opbrengen. Dus ik ben jij maar pensioen gaan. Dat had mij een soort geld kosten, maar dat hiekte wel verroer. Het mooie vooruitzicht van een heerlijke oude dag te Germa Ronald, vol mijn avontuurlijke reizen, wie toch al voort. Lange tijd heb ik mij opsletten in huis, kwam de door haast net meer uit. Pas na een verrind van jaren kwam ik stadig gewoon weer wat. Eerlijk zijn heb ik altijd bang geweest dat het nooit lang geheim bleven kon, dat het in de rin van de tijd grif een keer uitkomen zou. Nog jarenlang had ik de rekening me houden dat je hem heid of mem, of een orenlilke kerel uit het dorp, elk moment een keer bij mij onder doorsteen kon om verhaal te helpen. Dat net gebeurd is, had mij altijd verbaasd. Hoe is het mogelijk dat je niet wat zijn had? Daar hast het nooit door het te zezen en de oren bij een blik bereikt net. Of als iemand het misschien wel ons in heid en mem verteld had, hadden die het verder stilhouden. Elk zal hem je verschammen ha. En de skamte had dus allegaar het zwaaien op lijn. Wat vreselijk, Hans. Was dat eerlijk weten? Ik heb vaak ondertocht, jarig. Alle dagen nog eens wel. Maar hij hield niet afvregen wat zo'n dreun docht mij een ben. En nou weet ik het. En ik kan er wel om googelen. Bij mij Max dank bewijzen dat hij die hierheen gebracht had. Als we elkaars verhaal kennen, verdwijnt het oordeel dat we oer elkaar ha. En als we elkaars trin sjoggen, verdwijnt de haat. Jarig zei dat ik graag nog een keer deel komen wil om verder te praten, zodat ze nog beter van elkaar begrepen hoe dit alge gebeuren kunnen had. Alle dagen welkom, jarig. En doe ik, Max. Ik ben altijd thuis. En dan zwaar ik voor drinken en Jim voor wat lekkers erbij. Ik hou van bittere zoek. Oh, hallo zuster. Jou krijgt een historisch moment mist. Ja, nee, weer. Een grote stap in de skiëtnis van de... Nou ja, in alle geval mijn skiëtnis. En die van deze man ook. Maar ze mag zeker net blijven te eten. Nee, dat dacht ik al. Nou, dan moeten we ze maar voortsturen, vind je ook net? Je niet in hoogte sjen, hoe jou een spuit bij mij in het beeld. Nooit toch dat een vrouw nog recept dicht bij zes heren. Je jaren het.
Spreekhoer is voorbij, maar zonder gekheid. Ik kan haast net onder woorden brengen hoe gelukkig als ik jammer ben. En Max, jongen, ach, let ik maar, dat wist het wel. Hup, wegwezen nou, voordat ik een emotionele Nederlanding maatje. Bestand in map private space van Max. Filmpje op de iPhone van Max. Max rent met draaiende camera een atelier in. Voor een ezel stiet jarig te schilderen. Op een groen jonkende ezel stiet het schilderij met een bleerte vrouw op een sediek. Max is fleurig. Yo! Shit man, ik schrik mij die. Oh, sorry, ik dacht, we hielden elkaar al een paar dagen net pensioen. Hoe is het? Fuck, wat nou? Ik hoop eens samen. Als je weer een keer naar Zuiders met haar West? Nee, ik hier wel wat belangrijkers te dwaan. Belangrijkers? Voest dit net? Je kent net altijd maar in het verliezen hingen blowen, Max. Ja, nee, zelf maar wat. Leuk dat het weer in water is, maar zo'n oud man. Maar wat ga je erom? Wat? Dan klinkt de gegiegel achter de ezelwaai. Max rent om de ezel heen en sjocht Sylvia op een bank zitten. Als de camera Sylvia vindt, bast zij een laatje uit en jaren gek. Dat bedoel ik. Het is volle belangrijker om maar de nieuwe generatie vrienden te worden. Wat toch je hier? Ik bedoel, prachtig. Binnen je me. Hyde heeft mij opgezocht, gisteren. En verteld wat er gebeurd is. Nou ja, ik heb bezocht in een oor u te lezen. Maar dat had hij het nodig. Ik snap wel dat Sylvia teleursteld is in haar Hyde. Ik had mijn vrouw en dochter verlitten, ik ben een oor leven instapt. Dat viel voor Sylvia als verrierd en dat begreep ik wel. Maar ik wil in mijn nieuwe leven Sylvia er heel graag bij houden. Dus ik ga in elk geval wat vaker langskomen de komende tijd. Om te praten. Praten hoeft net altijd. Net oeral ga je woorden voor. Soms is het genoeg om bij elkaar te werden. En nu ik hier toch ben, jarig laak het. Nou, zie je, toch is, had mevrouw Fort me even een bestellingje dienen, zeg maar. Wat bedoelst? Sjoch maar. Max rent waarom naar de schildersezelta. Jarig tocht een stap van Sieden, zodat Max het schilderij schenkt in. Het is een mooi portret van Sylvia die op een bank zit. Wauw, prachtig! Sylvia, wat zocht er geweldig uit, sa. Deze had de kleren net uit. Dat zou je wel willen, hè? Max rent naar de bank en ploft jonker Sylvia del. Hij slacht de eer om haar hinnen. Dan sjocht er naar jarig. Ken ik een bestelling dwaan? Alle drieën laatje ze. Dan docht Max de camera uit. Brief van Max on Sylvia. Net verstuurde brief nummer 32. Lieve Sylvia, de veiligheid des sto het hield die toe hiest, die bestie net. Betrouwbaar, stabiel, duidelijk. Was sto toch dat je hem hier bij hem thuis, dat wie neer het oors als een timber schermlaagje. Een plastic poetsje om je hem gezin hinnen, zodat de boel maar net bejaren zou terug invloeden van boetenna. Maar als de poeder hier dat dicht haast, dan komt er geen zuurstof meer bij en dan stikst het uiteindelijk. Dat is wat er maar jarig gebeurd is. Hij had lang volhouden kunnen. En dat had er knap dien, want do hies niet in de gaten en je memek net. Sabbesjoen soest ik ze kennen dat stogelijk hiest. Ik begreep heel goed dat het veilig viel bij hem thuis. En voor een been is het niet belangrijker als een veilig plak om op te groeien. Maar nooit wij de leeftijd had dat de vrouw voor ons iepen giet, kunnen we net alleen nog maar kiezen voor veiligheid. Want de veiligheid die stan kiest, die bestiert net echt. Dan kiest je ervoor om net uw grenzen hinnen te springen, maar best intussen vergeten dat die grenzen zelfs lutsen hast. I admit, deze heb ik net zelfs betocht. Je hem had hudde lessen leert. Vroeger op squallen en van de week weer. En daar kunnen wij ook weer wat van leren. Dat we altijd sjem matten naar uzelfs, maar ik eer ga matten voor de oor. Us net afschermen voor een oorzien ideeën of gevoelens, maar us ervoor iepen stellen. Ek al brengt het u soms onder twijfel in. Net benauwd wezen voor het onwisse. Uiteindelijk is om ons alles onwis. Dat wat we denken dat wis is meestal de grens die we zelfs lutsen ha.
En het mooie van onwiswezen is dat die grenzen voortvagest en het paad vrijmakest voor het onverwachte. Voor het avontuur. Ik liek je verdorie wel een filosoof of zo, maar ik ben gewoon een verliefde puber. Verliefd op Marcel en verliefd op die. Verliefd op Wendy, verliefd op Else en verliefd op al die oren die ik nog net ken. En wist wat? Ik in lekker net kiezen. Ik sjoch wel wat er gebeurt. Misschien breng ik in kwarten dit hele stapeltje brieven wel eens bij die del. Dan kun je op die gemak lezen. Maar eerst aan zijn lekker met de klasse naar Belinta. Misschien slaagt het mij dan echt om de aandacht van Marcel te loeken. En misschien ook wel net. Hindert niks. Er binnen om een safvolle leuke meisken. Mannen en vrouwen, jongens en famkes. Om leuke dingen maar te doen als zij en ik de zin in ha en wij us de goed bij vielen. Dat is pas sex to the max. Ik had er zin in. Doe ik?